Woorden van Timo. Voorwoord. Nee, eins het naaiwoord. Het begon als een heel gewone dag. Zo'n dag waarop de zinnen skiende als rekken het licht nooit op en de boente liefstes zongen als zoenen ze er altijd maar teruggingen. Hastig smadde ik mijn ballen. Ik eet het op, wilst ik mijn slippers en tas zocht. Een spoor van hagelslag volgde mij. Het wie de eerste skwaldag na de vakantie. Ik wie alweer haast te let en daarom hiet Timo mijn fiets alvast boeten zetten. Hij en mem wien al naar het werk. Timo moest zijn boeken letter opheljen als ik. Maar omdat hij 10 kilometer verderop squallen ziet, gingen wij tegelijk de deur uit en konden wij een stukje te gerre fietsen. Het wie druk op het fietspad en op het dik. Fietsen, scooters, auto's en vrachtwagens wieren onderwijs naar werk en squallen. Krekt of wie de hele wraad tegelijk wekker worden uit een slieperige simmervakantie. Wij wieren onderwijs naar squallen. Dat we naar tamwasten voor de toekomst. Die toekomst die het als een lege agenda voor ons lag. Pad 1. Augustus. Antwoorden voor de toekomst. Nog een blik in de spiegel. Haar lange donkerblonde haar knopert ze slordig in een stut. Gauw loekt Nanne de deur achter haar dicht. Gooit de lege reegzak in het krat en springt op een fiets. Timo naast haar op zijn slippers. Bruin van de vakantie aan zee. Zijn krollen zitten roeg om zijn hollen. Ze ziegen zaagje om de meesken heen. Nanne maar terugtraapje, wil ze nog op tijd komen. Hey, Glenn had het ik eigenlijk zo'n dutsen. Zegt het op zijn verhaal? Zei Timo. Op Insta? Dat van Lana Del Rey? Vreeg het Nanne. Ja, Born to Die. Hij hield nooit wat met haar muziek. Nou, blijkbaar had de vakantie hem goed dien, zei Nanne. Of misschien had hij een goede invloed op hem. Hey, zullen wij Born to Die van de midi spelen? Doop gitaar en ik op piano. Ja, best. Ik had toch nog geen huiswerk. Timo draait zijn stuur naar rechts. Zijn beste vriend Glenn wacht het hem op bij het kruispunt. Later, roept hij. Nanne stekt haar hand op. Hoi! Met één hand houdt ze het stuur vast. Met de oren haar iPhone. Ze klikt op Glenn zijn verhaal. Spotify speelt. Choose your last words, this is the last time. 'Cause you and I, we were born to die. Klinkt het terug haar AirPods. Haar fiets knalt ze op hetzelfde plakdeel als de aanroende treien hier. Ze draaft naar binnen. Met je plakkerige holle stapt ze het lokaal in. Vlaak het, bist haast te let. Nee er, krekt op tijd, hiemert Nanne. Al 3 uur sissen ze dat, haast elke maand in elkaar. Skiën troch het gewicht van de boeken in de reegzak rennen ze naar het lokaal van meneer Van Helmond, haar nieuwe mentor. Haast het rooster al sjoen? Vreeg Aaf. Nee, nog geen tijd voor hoorn. Het stiert op squalleninfo. Ik stuur die de link. Pling. Al rinnende besjocht Nanne het rooster op haar iPhone. Gotcha cheese, roept ze als ze alle tuskenoren op haar rooster sjocht. Gelukkig zitten we wel elke dag een paar lessen bij elkaar, zei Aaf. Aaf had een pakket met wiskunde en nask. Als zo'n de basiskwallen wist ze dat ze verpleegster worden wil. Pling, Timo. Hey sis, ik zit bij Glenn in de klasse dit jaar. Vet! Nanne appt een dikke tomme waarom. Haar het maakt een spronkje. Waar wit zocht ze Glenn dit jaar vaker? Gauw zet ze de mobiel uit als ze het lokaal in rint. De hele klasse zit al als Nanne en Aaf delploffen. Meneer Van Helmond zocht er cool uit. Wat kleren aangaat, is hij gelukkig verjitten volwassen te worden. Welkom allegeren. Ik hoop je dat je hem een mooie simmerhoorn hebben en goed uitreist binnen voor het examen hier. Een wichtig hier, het laatste hier en een stap richting je met toekomst. Ik liet aan het begin van het examen hier elke keer deze list invullen. Hij deelt een formulier uit. Nanne sjocht naar het papier op haar tafel. Examensdwaan. En dan? Stiert erop. Ze tiespelt het even maar de pinnen om en begint dan wat antwoorden in te vallen. 1. Op hokkerpunten van die cels bist ook Rutsk. Ja, geen idee eens. 2. Wat binnen die hobby's? Gitaar speel je en een beetje piano. Muziek luisteren. 3.
Waar bist ook goed in? Ja, weet ik veel, chips eten. Fjouwer, wat diest ook graag als baan? Boetenbordje, lezen, verhalen verzinnen, een mooi avondbordje, muziek en ruziemaatje met Timo. 5. Wat wilst u worden, letter? Ja, weet ik nog net. 6. Welke opleiding was dwaan na het VMBO-examen? Weet ik echt nog net. Nanne stwarret naar boeten. Ze had geen idee wat ze dwaan had na het VMBO. Het libben naar maaien is één grut zwart gat. Daar is alleen nog maar in versoepen kinst. Timo weet al jaren wat hij dwaan wil na het gymnasium. Nederlandse taal en letterkunde. En dan een naar Amerika om een blok creative writing te volgen. Zijn eerste boek wil hij schreeuwen voor zijn 24ste. Hij had een notitieblokken vol met verhalen, gedichten en dagboekonttekeningen. Nanne krabbelt zonder dat ze het echt terug had onder vraag 6. De toekomst in een vragenlist. Was het worden wost of al bist? Onmogelijk om te weten, ik ben om te vergeten. Ze is blij dat ze nooit weer wat massief dwaan hoeft, maar haar dyscalculie. Maar zonder economie en wiskunde kan ze de meeste mbo-opleidingen net dwaan. Nederlands, Engels, kunstvakken, biologie, skiëtnis, Friesk en iedrikskunde binnen best wel nieuwsgierig. Maar je kent er niet mee. Een pretpakket, jet ze vaak. Genoeg vakken om naar de HAVO te gaan had ze net. Maar dat zou ze eens toch net willen. Dat is hetzelfde als VMBO-T, maar dan wat dreger. En je leert er nog altijd net voor een beroep. Na het mentororen hing je Sjors, Tom, Aaf en Nanne nog wat om op het bankje op het squalplein. Tom had de muziek op zijn box lood onsteen. Vol vuur zongen ze mooi, maar je lied van Oerle Plop. Ik wil wel goed presteren, maar ik wie smoor. Ik zou op squallen hier wat leren, maar ik wie smoor. Ik hier een beste baan gaan kinderen op kantoor. Maar ik wie smoor, maar ik wie smoor, maar ik wie smoor. Ze praten over de vakantie en gniezen om de breegklasses die het zal liets binnen en kromrinnen onder die grutte reegzek. De poederchips van Aaf gaan ze misschien allen in een paar minuten leeg. Ik heb nog meer honger. Zullen we bij mij thuis wat eten? Vreeg Nanno en Aaf. Ja, gezellig. Ze zwaaien naar de jongens. Ciao, ontmoen. Het stukje fietspad op het dik is smel. Nanne haar stuur is wiebelig, maar al die boeken in het krat. Ze botst haast zijn Aaf haar stuur aan als een ambulance haar maar razende hege tonen inhellet. Handig om een ongeluk te krijgen met een ambulance, zucht het Nanne. Dan binnen ze de forten dadelijks bij als platrieden bist. Aaf laakt het. Ze moeten wel werk houden. Dan kist de forten dadelijk stage rinnen, zuster Aaf. Hoe wil je trouwens op skilgen? Wat bist bruin worden? Aaf loekt haar t-shirt van haar schouder. Opskepper, zei Nanne. Ze sjocht naar haar eigen witte jerms. Het wie super. En genoeg leuke Beach Boys. Nou, koenen die Beach Boys wat surfen? Of koenen ze alleen nog horen dingen? Ze koenen van alles, kniep het Aaf. Nou, dat zie je wel. Daar hast altijd kans. Nanne besjocht haar vriendinnen. Troch de bruine hoed liek het haar hier nog blonder. En troch het blonde hier liek het haar hoed nog bruiner. Zelfs had ze nog nooit een tuuthoorn van een jongen. Maar haar vriendinnen liek het alles makkelijk uit te gaan. Nou, vertel. Bij dat thuis vertel ik die over Beach Boy 1, 2 en 3. Oké? Nanne krijgt een sloppe lach. Door jou zijn noemers? Ja, wel zo makkelijk. Hey, is Timo ook thuis? Ik zal even zien. Nanne pakt haar telefoon. De fiets zwabbert op nij. Een post van Timo op zijn Insta-verhaal. Een selfie van hem en Glenn achter een hege stapel boeken. Gymnasium 6, een hele tour, stiert erbij. Ik denk het wel. Hij had deze foto en oorlien posten. Sjoch. Ze liet af de foto zien. Waar wit komt Glenn ek mee, tinkt ze de stiekem achterom. Wat? Matten ze op het gymnasium al die boeken in de kop krijgen? Vreegt af. Gelukkig nog een wij VMBO. Nanne helpt haar schouders op. Sabli het is zij net maar haar VMBO. Domme mensen matten er ook wezen gelukkig. Ze nemen de bocht naar die stritten dat Nanne wennet. Hey boef, wat is Tono weer dien? Vreegt af. Ze wies naar de politieauto voor de deur.
Een nieuwe gevoel kroept terug Nannes buik. Gauw zet ze de fiets achter hoesdel. Timo's fiets is er net. De deur is nog nooit zo traag in jeppen gongen. Ergens vier achter haar oor rint Aaf mooi naar binnen. Nanne rint terug een loft zo dik als sjerp. Hij en mem zit op een bank. Ze binnen heel diep voortzakken in de kessens. Op de stwollen dit sinoer zitten een politieman en een politievrouw. Nanne sjocht om haar hinnen. Waar is Timo? Mem sjocht daarom een reerde ergen. Ze iepen het haar moelen, maar er komt geen lood uit. Waar is Timo? roept ze. Waar is Timo? Mem drukt haar hannetje naar eren. Hij gaat steen en houdt Nanne bij haar schouders vast. Timo is... Hij is deer, Nan. Ien dag na het ongeluk. Een nuver feest. 2 begrafenisondernemers zitten op een bank. Een lange tinne en een lietse compacte. Ze liet je zelfs wel heel deer, maar die zwarte pakken. Het kleur lezen hier en die witte koppen zonder emotie. Nanne? Huh? Wat? Wat vind je van disse? Hij liet haar een foto zien van een kiste. Nanne hield haar schouders op. Wat moet ze daar nou van vinden? Haar broer maakt erin en verdwijnt met kisten en al voor altijd onder de groen. Wat maakt het uit? Vreegt ze en squat het boekje uit zijn handen. Nanne, het is die broer. Mem zaait het of ze haast stikt. Nanne docht krekt of ze het net jet. Ze blaren terug het glansje in de boekje met kisten in wit, lichtbruin, donkerbruin en zwart. Of een kleurke voor waard wol. Timo en ik hebben toch net vaneerd naar die klimaatstaking in West? Dan keepje wij toch net een houten kisten? Is er net een bedrijf dat on het milieu denkt? Of docht dat er net met taartje deer binnen? Nanne, zei mem zegt. Ik vind als wel eens een punt hast, zei hij. Hebben we hier merk een oren aanbod? Vreegt hij onder 2 heel deerde mannen op een bank. Vanzelfs, zei de tinne heel deerde monotoon. Op het boeiem van de tas vindt de man een folder. Nanne bladert hem terug. Haar erg valt op een bamboekiste. Duurzame teelt, 100% biologische jute binnenbekleding. Dat is toch volle beter? Mooi, zei hij te mem als ze de foto's juggen. En er is een natuurbegraafplak hier in de buurt, zei de lietse heel deerde. Nanne fjerret oerijn. Echt? De man jouwt nog een folder. Het streven is naar een groene uitvaart, stiert erin. Op de foto's oorzeneert als bjemmen. Ik denk dat Timo dat mooi vindt zo, zei Nanne. Ik denk het ek. Hij maakt een notitie in zijn boekje. De lijst van dingen die ze dwaamatten om Timo een zo mooi mogelijke begrafenis te gaan, werd heel dit grutter. Moon er maar heen om een mooi plakje te kiezen. Hij klapt het schrootblokje dicht. En dan binnen huis en tuin graad vol mensen. Dat mat er van buitenaf vreemd uitzien, denkt Nanne. Mensen die het samen voorbij rennen, zullen denken dat er een feest is. Een lang dworjende jiddie, bruiloft, examenfeest of wat voor fleurigs dan ook. Een zwierte inval van mensen van alle leeftijden. Als ze even stilstaan bleven, bijgelijks omdat de hoen schieten mat, dan sjoggen ze dat de mensen koffie en thee drinken. De band drinken cola en iced tea. Er is niet vertacht zo'n. Maar er doogt van alles net om dit feest. Er is geen bier, wien, taart en chips en er hingen geen slingers. Als Sam voorbijgonger het gezicht in het uitdrukken zou hij schrikken van de gezichten. Zo fleurig binnen ze net, de gasten op dit feest. Ze laat je wel, maar het is een vertrierde laatje. Ze omjerm je een war en houden elkaar dan lang vast. En er wordt een soort gold, soms samen midden in het peteer. De ene luidt aan een hoorn op de jerm van de oren die het gold. Die vaagt het aan de ergenskien. Het is een nieuwe feest. Ze stelt haar voor dat ze aan voorbijgonger naar binnen stappen zou. Die zo zien dat de tafel dat hield die mensen omheen stenen net een tafel is, maar een kiste, maar een deerde jongen erin. Nanne is graag alleenig maar de jongen. Hij luidt er sap prachtig bij, krijgt een engel. Vreemde mensen maakt je vreemd eten in de bekende keuken. Het smaakt het ek vreemd. Maar zelfs bekend eten smaakt het vreemd in deze tijden. Nanne hief van een moon een milkareep uit het laad van haar bureau pakt. De eerste hap wie zo goor dat ze die dadelijks weer uitspuide. Het lieke wel bedoen. Maar doet ze de verpakking lees, zegt ze dat er nog lang net door de datum wie. Ze hield de reep in het jiskevet smieten en het smarge berg wordt in een waskoer.
Tante Esmee heeft deze dagen de missie om de wask te doen. Timo is die en zij zwaagt voor de wask. Je matte wat. Mirjam, de beste vriendin van Mem, is er. Ze wennet in Engeland, maar is voortendadelijks naar Nederland te komen, doet zij het nijsjedden. Sjoch. Nanne pakt een cadeau uit waarvan ze sabbel schinken dat het vinyl is. Wow. Het is de LP When We All Fall Asleep, Where Do We Go van Billie Eilish. Heel mooi. Dat wie muziek van Jimme Biden, zei ze. Nanne kan net leeuwen dat ze dat nog weet. Ze kist Timo altijd bij die helje. Ze kletsen wat, hoe Timo, hoe van alles. Maar haar praat is zo gewoon. Gelukkig bleef ze nog ooit op begrafenis. Een irritante boervrouw is ook op het feest. Condoleren, zei ze houdt haar rollen scheef. Dank u wel, zei Nanne, want dat jet ze blijkbaar te sissen op die tekst. Wat verschrikkelijk om die broer te verliezen. In Sam wichtig hier nog wel, die een examen hier. Ach, en die de broer komt thuis nooit goed uit, zei Nanne. De boervrouw hap naar worden. Gelukkig voor haar staan in hier en 2 politiemensen in de kamer. Het feest is voorbij en de beziet is voort. Krijgt als binnen de kierkes in de vlier en morren, deed ze in voortzakken of voortzoeg binnen. Het is die politievrouw van de vorige keer, maar een orenman. Beide hebben ze de pet in. Ze zitten aan de etenstafel. Het onderzoek naar het ongeluk is aanroenen, zei de man. Hij de mem liet je beide wel een fisk, maar had een grote erg en een niepe moele. De woorden van Lana Del Rey goensje terug Nannes holle. Walking through the city streets, is it by mistake or design? Jeenstige gezichten. De vrachtwagenchauffeur koerde neer aan de waan. Timo ziet met zijn telefoon op de fiets, doch blikken het verslagen van Tjugen. Hij fietste met zijn mobiel in de hoorn. Hij is naar links de smelle dik oprieden. De vrachtwagen wie op dat stuit Timo krekt aan het inheljen. 40 kilometer in de uren, wel 30 ton. De vrachtwagen had Timo amper rekken, maar de klap die wie grut. Timo is ongelukkig vallen. Hij had neer meegekregen van het ongeluk. Hij is in 1 klap verstoren. Mem goelt zonder lood. En hij liet een paar liter lucht uit zijn lief ontsnappen. Nanne vlucht maar het teense naar het plak van het ongeluk. Timo lezend op het bekende diekje onder het skaat van de bjemmen. Als een filmpje sjocht ze de fiets, de draaiende chillen en Timo die het verderop luidt. Een plasje bloed naar zijn holle en de muziek in zijn AirPods speelt het verder, maar zijn derde eren jaren het net meer. Wij onderzoeken nog wat hij op zijn telefoon die op dat moment. Dank u wel, dat willen wij heel graag weten, zei hij. Ze zwaaien even. Eens zwaait mem de hele tijd al. Op een snik en snufnaai komt er geen lood uit. Nanne dwat haast net naar het te zien. Willen je me nog koffie? Vreeg hij. Ze willen net. De vrachtwagenchauffeur wil hem graag moertje. Je matte vanzelfs machine of Jim daar rond binnen. Waarom? Vreeg Nanne. Wat maakt die man hier? Soms kan een moerting helpen bij het verwerkje van het verlies. Voor beide partijen. Wij zullen erover nadenken, zei hij. Ik wil die man die Timo deerrieden had net in een huis, zei Nanne met oerslaande stem. Dat begreep ik, zei hij, maar misschien tinkst daar later oorzoer. Wij hoeven nou geen besluit te nemen. Een libben in dreamen snoeit. De twast wollen binnen wel leeg. Hoe gaat het met die? Vreeg hij. Nanne had haast nog net praten met hij te mem. Zo druk is het heel tijd in een huis. Hoe het gaat? Wat is dat nou voor stomme vraag? Ik weet het net. Hij pakt haar stevig vast en jouwt een tuut op haar wang. Stiekem sjocht ze naar mem. Die stwarp met grutte eigen naar de morren. Zij is in een dag lietser en tinner worden. Maar haar eigen binnen juist grutter. Toch liek het of sjocht ze neert. Wij matten nou Timo missen. Dat is voor ons alle treien heel zwier. Doma's die broer missen en wij uw zoon. Ik had geen idee hoe we dit waarmatten. Maar ik wil dat wist als altijd bij u terug te kinst. Nanne knikt, helpt haar schouders op. Oké, zei ze. Hij kroept haar weer aan. We matten nog een paar dingen dwaanjoet. De tekst en de adressen voor de rouwkaart matten wij joet compleet hebben. Hast er nog vrienden die de kaart gaan matten? Nanne wies naar de computer. Ik ga ze er al in zet. Mooi. Misschien matten wij dan nou eerst een geschikte tekst ziekje voor op de kaart en in de rouwadvertentie.
De 2 heeldeerde mannen hebben een boek achterlitten, met daarin voorbeelden van teksten. Ze bladje terug het boek. Veel te vroeg van ons heen gegaan. Uit us libben, maar in us het. Voor altijd in us het. Geen enkele tekst leek het precies bij Timo te passen. Wacht even, zei Nanne. Ze komt doorheen en draaft de trap op. Een paar seconden later is ze weer onder. Maar je stickers wat van Timo's notitieboeken. Misschien had Timo zelfs een mooie tekst die je bijpast. Maar die binnen van Timo, zei Mem. Die kunnen wij toch net samen pakken? Mem, hij woest schreeuwer worden. Als wij je wat mooi zien vinden, kan elke niet in het lezen. Dan is hij schreeuwer. Ik ga liever dat ze spullen lezen blauwe wetsen lezen, Janneke, zei Heid. Hij luidt een haan op haar knibbel. Niet bloot staat het wie. Ik denk dat het een goed idee is. Laat Nanne maar wat moois op ziekje. Dan besluiten wij daarna of wij alle 3 die tekst broeken willen. Mem knikt. Misschien hebben we hem gelijk, maar in zijn teksten komt hij zat aan libben. Dan besef ik weer dat hij... Ze goelt alweer. Heid en Mem zitten aan een etenstafel. Nanne jouwt haar del op de bank. Naast haar lezen 5 boekjes van Timo. Letters in zijn handschrift, schreeuwen met zijn zwarte fineliner. Verhalen, dagboeknotities, gedichtjes en songteksten terug elkaar. Lietse tekeningjes erbij. Muziekonwijzingen like als noten, akkoorden, instrumenten en oren-ideetjes voor de uitviering. Voor Nanne, stiet ergens. Ze weet het weer. Ze moest dit op een gitaarspielje van hem. Een tekst die hij schreeuwen hie. Wat de nacht betinkt, verjit de dag. Een libben in driemen snoeit. Wat de dag betinkt, is voor de nacht. Ik fluister je die namme, blaas die libben terug de loft. Knip de wien in 100 stikjes. Hel je maar, het is van dij. Wat waan, hè? zei Timo naast haar. Haar eigen en moele vallen iepen. Ze draait haar gezicht naar Heid en Mem. Sjoggen ze dan net dat hij gewoon op een bank zit? Ze sjoggt het net, zei Timo, als koe hij gedachten lezen. Hij sjocht er skitterend uit. Timo gaat steen en rint terug de iepen steen de dwarrende tuin in. Nanne luidt haar haan op het plak dat Timo krijgt ziet. Het had dezelfde temperatuur als de plakken daarnaast. Gauw rint ze hem achterna. Ze dwart net in de kisten te zien of hij er nog in luidt. Boete raait het een beetje. Nanne's steile hier plakt vast aan haar gezicht. Maar Timo's krollen blauwe droeg. Het is krekt of scheen te zien het dwest terug zijn hier. Zijn eigen glonsje blied. Hij liek het zo restig, zo gelukkig. Bist dan net vertriedelijk dat deer bist? Flapt Nanne eruit. Ach, het is best oké, hè? Zo deer ben ik nog net. Je bent alle keer zo druk dwaande met mij. Van mij bist al hartstikke deer. Het is stil en leeg zonder dij. Een misselijk meisje in de pine golven terug haar buik. Ziek je maar mooie woorden uit. En voort is er. Wat? Waar? Is ze gek aan het worden dat ze samen haar derde broer zocht? Het wie zo fijn en vertrouwd. Verheerd rint ze naar binnen. Ze besluit niet zijn Heid en Mem te sissen. Mooie woorden uit, ziekje. Ze pakt het onderste schrift. Het valt haast uit elkaar. Het is volplakt met plaatjes van jongeressen en vogels. Haar oog valt op een serie uitknipte foto's van de skriers. Songkampioen, het mooiste lied, had Timo eronder schreeuwen. Als een vogel vlucht het lied, klanken los van dierde. Draagt de roers van verdriet in sterke jerms van leefde. Ze rint er mij naar Heid en Mem. Sjoch! Ze luidt het schrift op tafel. Wat mij aangeet, wordt dit de tekst, zei Heid. Heel mooi, zei Mem. Ze schreeuwt alweer. Luist de schriften weer precies waarom op het plak dat ze lijnen? Nanne rint naar Boppeta. Even verwachtte ze dat Timo op zijn kamer zit en roepen zal: eerst klapje voor als binnenkomst. Maar hij zei het niet. Het is keel en koud. De schriften en boekjes luidt ze waarom zat ze lijnen. Ze liet haar op een reg vallen op zijn knalgroene Billie Eilish dekbed. Het roept naar hem. Kurt Cobain van Nirvana stwarregert haar aan. Smells like Teen Spirit, ziet Nanne terug de holle. Zijn poster hing het naast het prikbord dat vol zit met flyers van concerten, krantenknipsels en foto's van Timo en Glenn. Plektrums op het nachtkastje. Een bureau vol met boeken, schriften, pinnen.
Zijn kwarte broek en t-shirt nog oor de bureaustoel. En in de kast nog meer boeken. Romans en boeken om muzikanten. Mijn grote voorbeelden, zei hij altijd. De hele serie van Harry Potter stiert rek. Die wie van haar beiden. Ze hadden boeken vaak lezen. Scansjeren stenen ze naast elkaar. Wol schreeuwen, hè? Timo zit op zijn bureaustoel. Hij zit er savredig bij. Nanne is net zo verheerd als krekt. Ja, dat zou je toch wel tiet. Ik weet net. Dat koest volle bed te schreeuwen. Ik doch maar VMBO. Beziek je het maar gewoon. Wat moet ik schreeuwen dan? Nou, vertel maar hoe het wie, Joert, Juster, Moon. Nee, dat ken ik net. Juster, die is het al. De takkomst in de vragenlist. De stoel is weer leeg. Verrek, dat is exa. De woorden streamden samen uit haar pin. Ze ziet gewoon wat te dreamen. Ze rent naar haar kamer. Maar een zucht slacht ze het notitieboekje open dat ze van Timo kregen had. Hij hier het kocht, doet hij maar squallen in Londen wiefelen hier. Maar Glenn wie hij naar Abbey Road gongen, de stritte dat de Beatles een soort van haar platen opnam hebben. The White Album. Het kaft is lieke blanco als de lege bladzijden. Voor de muziek in de holle van mijn bijzondere zuske. T. Had Timo op de eerste bladzijde schreeuwen als je zwarte fineliner. Ze neemt de pin in de hand. Ze is zawurig. Het voelt of ze dreamt. Een wonderlijke nachtmerrie dat ze net uitwekken worden kan. En dan schreeuwt ze hoe Juster en Joet. De woorden binnen er al, zocht ze alleen nog maar op papier te zetten. De loft wie dik als scherp. De pine als een kniefse scherp. Het huis wie vol, tegelijk sa leeg. Kut, wat is de deer toch dreig. 2 dagen na het ongeluk. Zwart is geen kleur. Als Nanne wekken wordt, kroept het gelijk haar holle in. Timo is deer. Uit haar holle waai kroept het haar hele lief in. Ze stapt uit bed en rent gauw naar Timo's kamer. Die zucht eruit als is ze er krekt uit roen. Het vielt of die in haar kiel dichtkniept. Ze kan haast net azemje. Nooit weer, voor altijd deer, zit het hield hij terug haar holle. Ze ziek heel het hield iets vlugger om toch lucht binnen te krijgen. Maar het slag het net. De lucht wil net naar binnen en het beetje lucht dat wel binnenkomt, zit er lieke gauw weer uit. Nanne? Heid, piepert ze. Ik stik. Nee, dat gebeurt net. Kom maar, Famke. Hij luidt zijn hand op haar buik. Azem je maar naar mijn hand aan. Maar zijn orenhaan strikt hij over haar reg. Het komt goed. Hij komt nooit weer, hier met Nanne. Mint te bevetjen, hè? vreeg het. Nanne knikt. Stadig gewoon ziek helpt ze weer rustiger. Kom, we matten wat eten, zei het als Nanne net meer bang is. We matten oranje blijven. Aan tafel zit men maar grutte ergen naar haar koffie te zien. Hast het dreig, Famke? vreeg ze. Ze klinkt wurg en afwezig. Geert wel, zei Nanne. Ze struit een extra dikke laag hagelslag op haar ballen. Geen ien die er nou wat van zaait. Ze neemt 2 happen, maar schoot dan haar bord aan de kant. Haar kiel zit nog altijd wat dicht. Er komt geen hap meer in. Na het maasbrochtje gaat het feest verder werd het juster ophouden wie. Boerlje, vrienden, familie, kennissen, collega's van huid en mem, geen ien wil op missen. Nanne rent terug de kamer in de tuin. De meesten verdwijnen alweer in elkaars eigen en peteren. Ze lijken wel onzichtbaar. Heid vertelt kalm aan elke die het maar jaren wil, hoe het ongeluk bad is. Hoe het met hem, mem en Nanne gaat en wat er nog alle jaren barren mat voor de begrafenis. Mem zit in een hoekje op een bank, maar grutte eigen voor haar uit te zien. Er zit altijd wel in naast haar met een hand op haar knibbel, maar ze sissen net zo volle. Nanne is blij om af te zien. Tegerre stenen ze bij de kisten. Wat is hij mooi, fluistert het af. Vind ik ek. Hij is krekt een engel, sassereen. Om de visite te ontrinnen, neemt Nanne af gauw mee naar haar kamer. Daar is alles tenminste nog gewoon. Ik viel me kut, maar doofvers net minder, zucht het af. Nanne helpt haar schouders op. Ik weet net wat ik viel. Ik ken het net leeuwen. Ik kijk net. Wist hoe het viel? Vreeg Nanne. Ze sissen dat zwart geen kleur is.
dat zwart ontstiert omdat er geen lucht bij komen kan. Nou, sa. Ook is het altijd zo mooi sissen. Wist nog dat wij vroeger alle kleuren verven bij elkaar gooiden en dan zo'n gore kleur bruin kregen. Haast zwart. Nanne laak het, ze weet het nog. Elke kleur is een gevoel. Al die gevoelens zitten nou terug elkaar bij mij. Daarom is het zwart. En daarom viel ik niet, omdat alles de tegelijk is. Aaf kroep Nanne aan. Ik moet voort nou, accordeonles. Ik kom gauw weer. Komen Sjors en Tom ook? Vreeg Nanne. Ja, ze vinden het spannend, maar ik sleep ze gewoon mee. Fijn. Timo's vrienden komen ook nog. Nanne bleef op haar kamer. Lissend op bed bladert ze terug haar app-historie. Timo. Een profielfoto van hem dat hij achter de piano zit. Big smile. Ze hoopt eens dat de tekst online in die beeld komt. Ze scrolt verder. Foto's van zijn vakantie op Vlieland, de surfplanken, een groepje vrienden en vriendinnen. Nummers die hij haar stuurde uit Spotify, nummers die zij hem stuurde. Joerdijske muziek en oude muziek, die ze bij de mem tussen de LP's en CD's vonden. Zoals de Beatles en Eric Clapton. Nanne, ik ga een mooi nummer van Eric Clapton leerd op een gitaar. Kinst dat van de medium aan mij spelen op de piano? Timo. Deo Volente. Nanne, wat is dat? Timo, als God het wil. Latijns. Nanne, ik weet niet van Latijns. En soms wanneer hellest ook God erbij? Timo, het is gewoon een uitdrukking. Nanne, was het ook gewoon viest. Ze luidt de telefoon voort. Goh, hij koest zo irritant waren met zijn gymnasiumgedoch. Ze schrikt van haar gedachten. Mag ze nog wel kweer denken hoe hem nooit hij is? Die middags rennen Heid, Mem en Nanne over het begraafplak. Het is of ze weer ziek helje kin. De lucht is je skin en tin. Het is grien saffier als schinkist. Er is geen menske. De wind streek het treestrik over haar wangen. De vogels zong hetzelfde lied als altijd. De bledjes aan de bjemmen bewegen melodieus. Het leek het meer op een vredig park als op een begraafplak. Geen grijfstenen met teksten of foto's. Alleen nog maar bjemmen, struiken, gas en planten. Een peel met een noemer erop is het enige dat verriet dat er iemand begroeven is. De zon schijnt op een plak onder een oude eik. Een kleurige flinter strikt del op een roze blom. Dit is het, zei Heid. Hij slacht een jerm om Nanne en een jerm om Mem heen. Zonder wat te sissen, stenen ze der een skofke. Timo zou dit mooi vinden, zei Mem. Ja, maar dan wol 80 jaar pas, zei Nanne. Dat is weer. Mem screamt alweer. Nanne maakt het haar los uit de jerm van Heid. Thuis ploft Nanne op de pianokrukdel. Ze slacht de klep iepen en drukt op een paar toetsen. Mem vlucht omheen van de bank. Ze slacht haar hand voor de moele. Ik dacht dat Timo er weer wie. Ze screamt als een lietsbeen, in elkaar doekt, maar lietse skokjes en een hoop gesnotter. Heid rent naar haar ta, houdt haar vast en witset haar heen en weer. Zachtjes docht Nanne de klep weer dicht. Op haar tjennen rent ze de trap op naar Timo's kamer. Ze pakt zijn t-shirt van zijn stoel en drukt het in haar neus. Het stjonkt. Wat stjonkt dat lekker. Ze snuift de geur nog eens diep op. Alle spieren uit haar voeten verdwijnen. Ze zakt het erheen en zit op een vlier. Leunt ze in de ronen van het bed. Ze pakt zijn schreeuwblok. Het is zwart. Abbey Road Studios stiert erop. Ze klapt het boekje iepen en leest een dagboek-aantekening van zijn vakantie. Kamperen op Vlieland. Elke dag surfen. Wat is vakantie heerlijk. Goeie vrienden, bierkes, muziek en mooie fammen. Vrijheid is geweldig. Vol belofte. Ik ken het wachtje om op kamers te gaan. Te Germa Glen. Nog een naar squallen en dan eerst een tuskenier. To-do, hij de mem vertellen. En daarna Nederlands studeer je. En de grutste schreeuwer van deze tijd worden. Jo sis! Timo! Ze schrikt toch een beetje van zijn nuivere komen en gaan. Ik ben het maar, laken Timo. Nanne glimket. Dat is exa. Waarom bist u hier eens? Turn pain into art, zei Timo. Maak je kunst van die vertriet. Wat bedoelst? Nou, door vielst neert. En alles. Schreeuw het op. Schreeuw op wat stinkst, wat het vielst. Huh? Zwart is geen kleur, citeert Timo. Oh! Succes! En voort is er weer. Rotzak.
Kist net wat langer blijven? Maar je zucht rint ze naar haar kamer en pakt haar white albumschrift. Alle kleuren zonder lucht. Klodders verven op papier. Nee, klodders verven in je pot. Elke kleur in een gevoel. Nee, een gevoel. Onzichtbaar worden. Troggelkoor. Nanne, komst er nog even bij? Roept Huid onder de trap. Ze is in slaap vallen. En Timo wie weer bij haar. Of wie het een dream. Het schrift luidt maar de bladzijden iepen naast het bed. Alle kleuren zonder lucht. Lezen. Het wie dus geen dream. Daar loekst die sa waarom. Geet het wel? Vreegt Huid. Ik ha sliept, zei Nanne. Wat goed van die. Ja, het binnen intensieve dagen. En we binnen er nog net. We moeten nog een besluit nemen over de blommen. Ik zou het mooi vinden als elke een witte blom meeneemt, zei Mem. Een roos, tulp, lelie, maakt het net uit. Mem, dat zou Timo net willen. Kweek de blommen groeien maar gif, zei Nanne. Ja, maar ik vind het wel heel mooi, zei Mem. Zo'n berg witte blommen. Nanne's stem wordt wat loeder. Maar we kunnen toch net zijn Timo's principes ingaan? Mem krimpt een beetje in elkaar. Gauw zocht Nanne een andere kant uit. Misschien moet ze Mem maar een beetje uit de waai gaan. Ze had het al zo zwier. Laat us er gewoon op praten, zei Huid. We weten nou wat Mem wil. Nanne, wat zou je willen? Kunnen wij net beter zero waste doen? Dat alle gasten, of hoe je het zoks bij een begrafenis, een wilde blom lissen, zoals piepkroet of een boterblom. Nou, dat is eens wel een goed idee, zei Mem. Dat vind ik ek. Hij schreeuwt het op in zijn boekje. 3 dagen na het ongeluk. Een achtbaar rit met een blinddoek voor. Pling! Aaf. Kunnen wij del komen? Nanne. Waar is wij? Sjors. Wij alle 3. Tom. Ik dus. Aaf. En ik. Sjors. En Do. Nanne. Is goed. Het is hier net zo gezellig, hè? Aaf. Nanne, het is hier awkward. Aaf. Wij kennen het on. Sjoch die hoor ik het dierke. Gauw rint ze naar de spiegel. Haar pieper en zout hier hingen als spaghetti bij haar gezichtdel. Ze pakt een borstel, bindt haar hier in een stut bij waar, gooit een bad water door haar gezicht en loekt skinne kleren aan. De smarge wask smiet ze in de koer, maar de groetnis en tante is mee. Ze rint naar onderen om haar vrienden op te vangen. De kiekers in de vlier en morren binnen weer iepengongen, want de visite volgt weer het hele huis. Aan tafel bewegen handen over de enveloppen en schreeuwen adres naar adres op. Tante is mee rint maar wask wat doen. 3 mensen matchen nasi in de keuken en discussiëren of de wolf net wattel in mat. De mensen sjoggen haar net. Zat er ook binnen zo'n praten. Of ze sjoggen haar wol. En dan houden ze op maar ziekheljen, praten en bewegen en sjoggen haar maar grutte eigen aan. De achterdoor zwaait iepen. Sjors, Tom en Aaf om Jeremy en Nanne in je varien. Nanne pakt Sjors en Tom bij de haan. Kom, hier luiter. Maar de jerms om hen waarheen stenen ze bij de kisten. Ha, Timo, zei Aaf. Daar ben ik weer. Sjors screamt. En Tom sjocht een andere kant uit. Sa stenen ze een skofke, dicht bij hen waar. Nanne is zo blij dat haar vrienden er binnen. Als de orenmeesken bij de kisten zien willen, stappen ze naar Nannes ouders om zijn hand te jaan. Wat fijn dat Jim er binnen, zei Huid. Ja, snikt Sjors. Hij scoort op maar zijn holle. Zullen wij naar boppen? Vreeg Nanne gauw, voordat Huid weer zijn hele verhaal vertelt. Nanne maakt de poeder chips iepen en jitte glazen vol met ijsthee. Hoe gaat het? Vreeg Sjors. Ze is wel vertriedelijk wezen. Ik weet het eens net goed. Het is zo gek. Het is correct of ik er net echt ben. Sjors neemt een grutte slok drinken. Dat wie ik zat op mijn beppendeegong. Om te begrafenis wie elke keer heel druk met alles te regelen. Daarna snapt ze pas dat iemand er nooit weer is. Het is een rit in een achtbaan met een blinddoek voor, zei Nanne. Er gebeurt zo'n soort. Alles waar wij over nadenken matten, wat we besluiten matten, en dan al die bezitten de hele tijd, ik word er gek van. Ze kletsen nog wat over van alles en nog wat. Na een uur of zo komen ze overeen om voor te gaan en rennen ze bij de trapdel. Nanne haar azem stoeket als ze Glenn sjocht. Hij is de maar 2 oren vrienden van Timo. Zijn dreadlocks had er in een stut bij elkaar boen. Hij is langer worden deze simmer. Hoi, zei Nanne wat onnozel. Gewoon wij wist ze al nooit wat ze sissen met de jongens en nou al helemaal net.
Condoleren met die broer, hè, zei ze, als is het de gewoonste zaak van de wereld. Gebrek aan zelfvertrouwen hebben de vrienden van Timo nooit hoorn. Dank u wel, zei Nanne. Je mek van hette, gecondoleerd. Ze kan haar zelfs wel voor de kop slaan. Glen stiert een meter van haar aan en zij stiert hier te stuntelen. Gelukkig rint er krekt op dat moment een berg knalgrien wasgewot door de kamer. Nee, roept mem, net Timo's bergwot. Het geroezemoes in de wenkamer valt in één klap stil. Tante Esmee liet van schrik de wask uit haar hand vallen en sjocht maar grutte eigen van mem naar huid en weerom. Ik dacht, mem doekt op het bergwot, net dat van Timo. Koelend luidt ze maar haar gezicht op de zwarte eigen van Billie Eilish. When the party's over, shit er Nannes holle. De kierkens in de vlier en morren slokken de besieten weer op. Het feest is juist voorbij. Het huis is leeg en himmelen en oprommen. Het bergwot van Timo zit weer om het kersen en het dekbed. Het luidt erbij als wie Timo er van de moor sa uitstapt. 4 dagen na het ongeluk. Krekt als bij het amando knippen. Huit de men binnen te winkelen. Ze willen nije kleding voor de begrafenis. Timo zou het laken hebben. Het is toch je modeshow? Zelfs kocht hij het liefst waar de hanskleding. Zero waste, save the turtles, roepen dan. Blijkbaar witte de besieten van de kleinkeperij, want het huis is leeg. En het is al zo leeg zonder Timo. Gelukkig stiert er nou een scherm voor Timo's kisten. Ze vindt het akelig om terug het huis te rennen en hem samen lezen te zien. Nanne iepen de klep van de piano. Het kind nou mooi even, zonder dat men weer brekt. Ze liet de vingers over de toetsengliedje. Ze is er net zo goed in als Timo, maar toch al die jaren gitaarles en toch dat ze altijd heel goed naar haar broers jongen had, weet ze wel aardig goed op mat. Ze sluit haar eigen, speelt en zonk Lana Del Rey haar Happiness is a Butterfly. Happiness is a butterfly, we should catch it while dancing. Schouders op, sis! Timo gaat naast haar zitten, speelt mooi en zonkt het ware stem. I lose myself in the music, baby. Every day is a lullaby. Try to catch it like lightning. I sing it into my music. I'm crazy. Hier even iepnet ze haar eigen en glimkert naar Timo. Het verrast haar eens net eens meer dat hij er is. Zo dobberje ze te gerren een skofke op de melodie. En de tijd is verdwenen. Wat prachtig, fluisterde de stem achter haar. Nanne fjerret van de pianokruk omheeg. Oh, gelukkig, het is af. Het wie krekt als wie Timo erbij, zei ze. Zie dat, zuchtte Nanne. Ze slacht de pianoklep weer dicht, voor het geval dat mem thuis komt. Ze stwarje voor haar uit. Ik kan me gewoon net voorstellen dat hij deer is, zei Aaf. Haar eigen streme oor. Ik kijk net, zei Nanne, maar haar eigen blauwe droeg. Ze viel neer. Het is als sjocht ze naar haarzelfs in een film. Krekt als doet ze haar amandels eruit knipten. Nanne wie nog maar fjouwer, maar ze weet het nog goed. De stjonk narcose op haar neus en haar moelen. Ze wie er net bij, maar tegelijk wol. Nog sjocht ze de operatiekamer voor haar. Nog sjocht ze hoe ze haar op een bed naar een ziekenhuiskamer te rieden. Het plafond, de lampen, de gezichten en dan een vreemde, onrustige sliep. Hij de mem naast het bed toen ze wekken waard. Een vliemscherpe pine in de kiel. Een broer die deergiert is krekt als een narcose. Je binnen verdorven. Alles is er, maar het komt toch een dikke wolk de holle in. Zou die vliemscherpe pine ek deze keer nog komen? Trije grutte papieren tassen. Hij de mem binnen weer thuis. Ze mat een geheime knop hebben om de kierkens te openen, want in de oren daarna streamt het huis weer vol. Nanne vlecht het naar haar kamer. Pling! Sjors. Hoi, hoe gaat het? Nanne. Ik word gek van die meesken. Sjors. Wat voor meesken? Nanne. Al die meesken die hier heel tijd in de huis zitten en met mij laaiend onsjuggen. Sjors. Oh. Nanne. Precies. Een boervrouw zei ze krekt. Och, voor die is het net makkelijk. Sjors. Ek net. Nanne. Precies. Krekt als binnen hij de mem de winners in haar vertriet en krijg ik de poedelprijs. Sjors. Hey, sterkte der. Ik maat eten nou. Wanneer komt Wennes kwallen? Nanne. Nooit weer, hoop ik.
Dat is wel het grote voordeel van een broer die deer is. Dan hoor je net een squallen. Sjors, dikke tuut. Maar je zucht swipet ze de app voort. Al die stomme appjes van mensen die de ton niet van begrijpen. Vage kennissen van de basisskwallen of uit het dorp. En alle appjes die het net komen. Mensen die het niet van haar jaren litten. De eerste misvolgt haar lief. Een hoes vol mensen. Maar toch alleenig. Ze drukt de AirPod stevig in de eren. Even alleenig wezen naar holle. Na je skoft glieden te doorriepen. Ja, dat is net? Vreeg het mem. Nanne helpt een van de AirPods uit haar eer. Ik raap die. Komst even? Nanne rint met haar man naar onderen. De politie is er weer. Het binnen die vrouw en man van de eerste keer. Na de reconstructie binnen wij er no wis van. Het docht blikken dat Timo op het moment van het ongeluk een foto op Instagram zette. Het is de post van Tolvoeren Santje. De laatste muziek die hij op Spotify hadde, wie Born to Die van Lana Del Rey. Een huivering kroept oer Nannes reg. Wat voor foto had dat West? Vreeg het huid. Nanne pakt haar telefoon. Het is de foto van hem en Glenn. Ze liet hem aan haar ouders zien. Gymnasium 6, een hele tour, leest mem. Wie het maar wier. En die muziek? Vreeg het huid. Nanne klikt op Spotify. Ze luisteren naar de muziek. Elk maar zijn eigen tenzen. Oh, my heart it breaks every step that I take, but I'm hoping at the gates they tell me that you're mine. 5 dagen na het ongeluk. Woorden van Timo. Troch een kier van het door sjocht Nanne de seel in. Alle feestgongers die te Aron week het huis zien en uitroem binnen, zitten hier nou bij en waar. Er binnen net genoeg stwollen. Gewoon mensen maar te steen. Het geroezemoes valt stil als Nanne, Huid en Mem naar binnen rennen. De pakes en beppes, omkes, tantes, neefkes en nichtjes zitten op de vaste regen. Tussen haar en in binnen 3 stwollen vrij. Timo luidt in zijn bamboekist in de spotlights, de ster te wezen die hij worden wil. Vanzelfs dicht bij de katheder en de microfoon. Op het scherm komen heel tijd foto's van Timo voorbij. Van elk libbesier in. Santje in totaal. Plus in dat ze maar zijn fjouwen opstenen. Timo als zoonierige maar zijn eerste zelfskreune boek. Timo achter de piano op zijn 12e. Timo op de surfplanken 2 jaar in. En Timo op het zebrapaad in Abbey Road vorig jaar. Een vriend van Heid en Mem praat alles aan elkaar. Heid vertelt over het leven van Timo. Glenn vertelt over de plannen die ze henen voor het tuskenier. En dat ze er Sanna uitzeggen om daarna te geren in een studentenhuis te wonen. Hij vertelt over alle kattenkweer dat ze uithellen hebben. En nou nooit weer dwaan kunnen. Ik zal die missen, vreun, zei hij met een smoorde stem. Maar een hand van zijn moeder rint er waarom naar zijn stoel. Er is muziek. Vanzelfs is de muziek. Lana Del Rey zongt Born to Die. Billie Eilish, Bury a Friend. Kurt Cobain zongt Come As You Are. Coldplay is The Mighty Scientist. En de Beatles fleur de boel wat op, maar Timo's favoriet. Octopus's Garden. Mensen snuten de noos, vaaien hem skiem bij de haan als ze denken dat geen het zocht, of ze haal je de noos lood op als de muziek speelt. Nanne betinkt dat er in haar leven nog nooit zo volle liter snot in hier rond de Bijnoordwest had. De 2 heel deerde mannen rennen voorop. Nanne, Aaf, Glenn en 3 oren vreunen van Timo rennen naast de kisten. Heid en Mem rennen erachteraan. Ze doggen saberen als stillen ze hem, maar de kisten met Timo erin glieden via het schildjes naar het graf. Misschien is deze hele begrafenis wel saberen, denkt Nanne. Dat Timo aast uit de kisten klimt en zei het wie maar een grapke. En dat elke dan heel het lakent en schreeuwt tegelijk erop, rot jongen! De kisten rollen met gemak over het asfaltdikje naast de begraafplak. Maar op het begraafplak willen de schildjes haast net meer rollen over het gas en de hobbelige groen. De kisten stuiteren het wat op en del en schoot een beetje van zijn plak. Van dat stik af maakte ze Timo een eindje tillen. Onder de oude eik is een grut rechthoekig gat. Nanne kan haast geen stap meer zetten als ze het sjocht. Haar voeten vielen van rubber. Lana Del Rey vlucht haar holle in. Feet don't fail me now. Take me to your finish line.
Oh, my heart it breaks every step that I take. Het lied werkt. Op de wjukken van de wudden zet ze de laatste paar stappen. Als Nanne haar omdraait, sjocht ze bjemmen en meeske Safir als ze schenk in. Ze pakt haar gitaar. De versterker wordt installeren. Optreden voor een grote groep meesken dwarden ze nooit. Nood ze weet dat een derde broer het slimst is dat haar komen kan, vindt ze het net zo eng meer. Haar podiumvrees is haast lieke dee als Timo. Toch klopt het haar het even in haar keel als ze om haar heen sjocht. Een haan op haar schouder. Timo! Sjong mien wudden. Ik begeleid die op de piano. Nanne sluit haar eigen en drukt haar vingers op de snaren. Noten zinnen net misschien. En de dag de nacht weer zocht. Sjoch ik helder hoe het is, maar juist. Dat ik liep je in die jacht. Sjoch die eigen weer voor mij. Krijg die helder voor de geest. Ik wist net dat het zaten vielen wie. Ik had van die het allermeest. In die jacht, is geen skaatkant en geen zuster. Nee, viel ik mij weer alleen. Ik wil jongen in die jacht. Ze is alleenig met Timo en de muziek. De tonen dwarrelje terug de takken hinnen naar de hemel. Pas als ze haar eigen iepenet, weet ze waar ze is. Timo knipeert naar haar en verdwijnt. Bellenblaas. De kisten zakken stadig voort de eerde in. Woesdoekjes vaaien weer te gezichten skin. Hij had zijn jerms om Mem en Nanne hinnen. Ze struien de blommen oer de kisten uit. Dag, lieve jongen, zei Heid. Wat zul ik die al de verschrikkelijkst missen? Ik houd van die voor altijd, zei Mem zo zeft dat het lieket of de wien het fluistert. Blijf nog zo lang mogelijk bij mij, zei Nanne in haar holle. Ze gooit een haan vol verjip mij netjes op de kisten. Ze rennen stadig voort. De meesken achter haar komen in beweging en deze keer komen ze te vastkien uit de kerkers van het bosk. Mooie reis, lieve jongen, zei Mirjam. De lietse fammen van de boervrouw gooien een tekening op de kisten. Meneer van Helmond luidt zijn haan op zijn het. Een oude mooike slacht een kruis. Een berg blommen giel, wit, blauw, reet, roze en peers vallen kriskras op de kisten en naast het gat. Maar een lietse club meesken drinken ze in het dorpshuis nog wat op Timo's libben. Het is smoek en vol in de lietse romte. De vrouwen met haar presenteerbladen ziegen zaagje er handig tussen terug. Nanne moet naar het huske, maar komt geen stap verder omdat elke keer wat ze in haar sissen wil. Pas na 2 uren wordt het wat stiller. Dat wie een mooi lied, jet Nanne vlak achter haar. Het is Glen. Zo mooi zongen, ek. Dank u wel. Nanne weet net goed wat ze schimmert. Timo had het voor mij skreun. Dat had er briljant dien. Het past precies bij die stem. Nanne's wangen worden warm. Ze kletsen nog wat. Het praten met Glen is lieke onwerkelijk als de rest van de dag. Part 2. Tussen elektriciteit en het dak. Het vijouwkante gebouw komt dichterbij. De trapers onder haar voeten worden hield iets zwidder. Ze zet haar fiets op haar verste plak en rint het squalplein op. Alle gezichten draaien haar kant uit. Nanne acteert een normale versie van haarzelfs. Als een robot beweegt ze haar jerms en voeten. Groepjes ben hadden op mij praten. Ze stwarje haar aan. Of ze sjoggen juist heel nadrukkelijk een oren kant op. Gewoon ze hoi, wil ze nooit hoi zien haar sissen. En oren ze neert, wil ze oors wol hoi sissen. Gelukkig komt Charles naar haar daarin. Kom, hij slacht een jerm om haar heen. In hier ben ik het zuske van, zei Nanne. Wij weten wel beter, zei Charles. Do bist volle meer. Morgen gaat het vast beter, dan is het oud nice. Aaf en Tom omjermje Nanne. Haar vreunen steen als een harnas om haar heen, want de eerste bel gaat.
De dag is irritant gewoon. Nanne's hele leven stiert op een kop. Maar op school praten ze nog gewoon over games, kleen en vloggers. Docenten zeggen kwad: "Hey Nanne, fijn dat je er weer bist." En ouwe hoeren daarna op persoonsvorm, dominante genen en Lenin. Het laatste uren hebben ze een mentor horen. Meneer Van Helmond deelt de involle formulieren uit. Goed om die weer op school te zien, zei er als ze dat van Nanne op haar tafel luidt. Leuk gedichtje. Maar als je die in april inschreeuw was voor een opleiding, was het wel wat meer weten als dit. Oké, zei Nanne. Dan gaat de vierdertje in de klasse. Ik ga voor je me alle keer een afspraak maken bij mevrouw Dijkstra, de decaan. De datum kiest Fini in magister en op het formulier. Ze hing je nog wat om op squallen. Wanneer moet de Jim naar Dijkstra, ta? Vreegt Jos. Dat kan altijd wel. Nevens mij wennet zij hier op squallen, zei Tom. Die vrouw had altijd dezelfde blouse aan, zo'n bruin-geel ding, dezelfde kleur als haar tosken. Dat komt vers terug al die sigaretten. Ze luidje. Nanne ek. Het viel vreemd. Luidje wielst haar broer die is. Ik maak morgen al, antwoordde Nanne. Ben benijd of ze weet wat voor opleidingen kiezen kan. Ik had zelfs echt geen idee. Dat wordt nog lastig, maar die pretpakket, zei Tom. Nanne verstief het. Dat helpt echt net, ja Tom. Ik zul toch wat matten na april? Tom houdt beide handen omheeg. Het wie maar een grapje, jer? Nou, heel grappig, biedt Nanne hem ta. Als Nanne de oren thuis bij mevrouw Dijkstra zit, had hij in die de blouse aan die het past bij haar tosken. Haar vingers hebben ek een bijpassende kleur. Goed als de best. Het spiet me te jaren door die broer. Dankjewel, zei Nanne, die het leerd had om vrolijk dankjewel te sissen. Krekt als kregen ze een mooi jiddy cadeau. Maar dan bist je van wat oors. Vertel, waarom? Omdat het mast. Juist, ja. Ik sjoeg je de opmerking van meneer Van Helmond. Weet net wat ze wil naar het VMBO. Nou, die haak je wel vaker hoorn en wil mij, ze binnen alle keren te plak kwam. Ze laak het haar giele tosken bleed. Ik ken een paar dingen voor die budgetten. Ik ken die folders mooi aan van opleidingen. Maar als geen idee hast wat worden wost, kan ik die een beroepentest aanbieden. Nanne klapt haar notebook iepen en logt in om de beroepentest te starten. Ze mat hield iets een karmaatje tussen 2 plaatsjes van een beroep. Elektriciteit repareren of een dak repareren. Wat een stomme kar. Nanne wil geen een van beiden. Nou ja, dan maar het dak. Medewerker galerie of medewerker tuincentrum. Ze klikt op de eerste. Vergadering notuleren of vergadering leiden. Jakkes, vergadering liep het haar sowieso saai. Ambulanceverpleegkundige of fitnesstrainer. Op het plaatsje zit een famke boeten op een groen naast een patiënt. Timo. Nanne begint zelf te goelen. Voor het eerst zo'n Timo D is goelt ze. Ze kan er net mee ophouden. Ze loekt haar knibbels omheeg, slacht haar jerms eromheen, haar lief skokt op het del. Ze schrikt op als de decaan binnenkomt. Die stjonkt naar sigarettenreek. Haar gezicht beloekt als zij Nanne haar wierte wangen en het plaatje op het scherm sjocht. Ja, ik begreep dat het van slag is nou. Nanne vaagt gauw haar gezicht droeg en giet oranje zitten. Giet wil jer? Mooi, zei mevrouw Dijkstra. Misschien mast even een slokje wetten drinken. Nanne snuit haar noos en dept haar eigen droeg. Ze liet het koude wetter oer haar polsen streamen. Dat kalmeert haar. Even later zit ze weer op haar plak en gaat ze verder met de test. Ze klikt en klikt en klikt en dan komen de verlossende woorden op het beeldscherm. Pedagogisch medewerker. Dek is biggelix mooi in een Benedijverblauwwerkje. Vertelt mevrouw Dijkstra als het 10 minuten later de testuitslag bespreken. Dan klopt het er hier en dan niet van die test, want ik hou het net van ben en ik haat ruf te verskeren je. Dan was misschien net te heeg griepen nou. Dat maar die broer en sa. Misschien was het lekker wat met de handen waan. Blommenskik of sa. Dan is letter altijd nog verder leren als het was. Ik ga niet mijn blommen, zei Nanne. Ze gaan altijd deer bij mij. De vrouw verhoort het van oranje-giel naar lichtgiel. Nou ja, het is ook maar een voorbeeld van zelfs. Sjoch. Ze drukt Nanne een stapel folders in de handen. Praat het thuis nog maar eens verder oor met die ouders. Dankjewel. Zonder de naai te zien neemt Nanne de stapel papier aan. Sterkte, zei de decaan. Maar de kaart voor een opleiding? Gauw stampt Nanne de gong op. Al rinnende proppert ze de folders in haar rugzak. Praten met haar ouders. Die hebben toch geen tijd voor haar nou.
Ze is enig ben, maar Timo had nog nooit zo'n grut plakkie naam als nou. Het laatste uren van de weken had ze muziekles. Het is maar een lieds clubke dat keerzen had van muziek. 12 in totaal. Welkom bij het allermooiste vak van de hele wereld. De egen van meneer Van Helmont twinkel je ondogensk. Dat houden wij via de geheim, oors wel elke niet in je wil zitten. Dit hier zullen wij vanzelfs musiceren, dus jongen en instrumenten bespelen. Maar we leren ook te improviseren, een stuk te componeren, teksten te schreeuwen en hoest die zelfs presenteerst op een podium. Hij sjocht om hem heen. Muziek is kunst, wist niet me dat? Stilte. Hij liet alle jaren muziekstikken jaren. Jazz, opera, indiepop en rap. Het is de mooiste kunstvorm die er is. Meneer Van Helmont praat hield iets fleuriger. Als alle leerkrachten zo enthousiast vertellen koeren over haar vak, dan zou squallen een stuk leuker wezen, denkt Nanne. We eindigen het squallen hier met een eindopdracht. Blikstiender. Ben ik al zo lang ontwut? Je maakt aan de slag. Je maaien, ja, maaien, het mat net, een tekst schreeuwen voorbij de muziek. Het handigste is om eerst de melodie te betinken en daarna de woorden. Maar wij doen het lekker om. Hij laat het. Alleen dan zullen je me begrijpen waarom het zijn volgorde lastiger is. Nanne pakt haar witte boekje uit haar rugzak. Ze schreeuwt, streept woorden terug, zet woorden op een oorplak. Het is een achtbaan met een blinddoek voor. Er gebeurt zo volle. Alles werd woe nooit in matten, ik word er gek van. Nee, dit is helemaal niks. Met een blinddoek voor de eigen. Stap ik de achtbaan in. Bochten, argroen onverwachts. Safvolle, ik verdwien de achtbaan in. Safvolle, ik verdwien. Nooit meer squallen, do hast maar gelok. Nooit meer squallen, van de baan. Meneer Van Helmont rint terug de klasse. Hij pakt haar boekje. Mooi schrift. Mag ik zien wat skreun hast? Nanne slacht de bladzijde voor hem iepen. Dat binnen net zo volle woorden, maar was toch saist in die fjouwe saisriegels, is een hele soort. Heel mooi dien. Dan wat loerder. Jim hoeswerk voor oorwieken, muziek en melodiemaatje op de zelfskreune tekst. De laatste 10 minuten joert wil ik maar Jimme een stuk uit de musical spelen. Fleurig het weekend in. Ze hing je nog wat om op het squalplein. Nanne zit op de tafel, Sjors en Tom op het bankje en Aaf, die het nooit stilzitten in, rint er wat omheen. Sjoch! Sjors liet een foto zien van een knappe jongen die het uit een tijdschrift stapt wezen koe. Waar is dat? Roept Aaf. Mien vreun, zei Sjors. Hij kreeg er een kleur van. De telefoon gaat roen. Wat een knappe vent, zei Nanne. Van herten, zei Tom. Sjors strielt van eer ta eer. En hoe gaat het met die Beach Boys af? Geen idee, ze giechelt. Die jet bij de vakantie. Daar hoef ik geen contact meer mee, hè? En Donan? Vreegt Sjors. Huh? Oh, neet. Sjors luidt een hand op haar schouder. Nou, do vindt die Glen wel leuk, toch? Nanne zucht het. Ja, stiekem wol. Maar, zei Aaf. Ach, zijn jongen van het gymnasium 2 jaar ouder. Die sjocht mij net steen, toch? Dat wist net. Ik hiek nooit toch dat ik in dit stomme dorp een vreun vinden zou. En sjocht mij nou. Sjors striel het alweer. Ze kletsen verder over de leefde, roddelen over klasgenoten en klaaien over leerkrachten. Even is er niet oors als dit moment. Nanne schrikt. Ze had al een uren net om Timo tocht. Een akelig gevoel kroept troch haar lief en kniept haar magen bij en waar. Is dat wel normaal? Ze wordt stil en praat net meer mij. Laak het als de oren luidje, maar je hebt net wat ze sissen. Uit losse stikjes. Wie kan? Hij de man binnenvoort. Maar Nanne weet net weer hinnen. Ze struint door het huis dat nou eindelijk een keer zonder visite is. En ze striekt met haar hand door de piano. Timo zei altijd dat ze talent hie, maar zij woedde er net on. Ze houdt het leven bij haar gitaar. Als hij speelde, dan wie het krekt of hij doens maar de piano. Ze blaren terug de muziekstikken. In de kantlijnen staan opmerkingen van Timo in zijn hoekige handschrift. Ze gaat zitten, sluit haar eigen en speelt. Net nadenken nou, gewoon de muziek volg je. De tranen streamen over haar wangen. Ik mis die sa, fluistert ze. Pak een boesdoek, snotnoos,
zei Timo naast haar. Nanne laak het en goelt tegelijk en vaagt haar eigen en nooskien, maar de mouwen van haar trui. Bist het echt? Of word ik gek? Een beetje gek wie is Thomas altijd al, hij laak het. Maar dat binnen de beste muzikanten. En voort is ze weer. Muzikant? Zij? En waarom bleef hij toch altijd zo kwaad? Ze beziekt een melodie te betinken voor het huiswerk van muziek. Mooi een blinddoek voor de eigen. Stap ik. Krekt als ze er een beetje in zit, jet ze de steentjes op de oprit knerpen. Houdt de man binnen thuis. Gauw docht ze de klep van de piano weer dicht. Hoi! Ha, Nanne, wie is het huiswerk aan het waan? Ja, muziek. Ah, mooi. Maar luister je, wij hebben aast visite. Tante Esmee en die komen. Oh, oké. Dan ging ik Boppe wel verder. Daar stiert mijn gitaar. Boppe ziet ze verder naar de muziek bij de wudden en past ze de wudden aan de muziek aan. Ze schreeuwt de akkoorden op in haar boekje. Noten, Nanne, speel je het op noten, zei Timo. Hij stiert bij de deur. Tinkst? vreeg ze aan haar broer. De telefoon trillet. Negeren, Timo is er nou. Shit, hij is al weg voort. Nog een trilling. Een nanoseconde later had ze de telefoon in de hand. Glenn. Hey Nanne, bist oké? Nanne's het doen ze het honderddoensjes in haar borstkas. Moi, koe beter. En do? Koe beter. Kan ik del komen? Del komen? No. Nood zij eruit zocht of ze een week lang net slipt had, alleen nog maar pizza eten had en de slimste verkoudheid ever had. Nanne. Ja, dat kan wel. Glenn. Ik kom er aan. Hij komt er aan. Kut. Nanne sjocht om haar heen. Gauw loekt ze haar Beatles t-shirt aan. Deodorant. Haar hier, die stomme slierten. Shit, wat mat ze dan nou mee? Wij binnen toch de hierspjeltjes. Mascara, oef, daar knapst flink van op. Beetje lipgloss en... Pff. Hoi Nanne. Glenn stapt door de dooropening naar binnen. Hoi. Als bevezen bleef ze steen. Timo's vrienden wie in een oren vraat. En nou stapt hij vooruit samen haar kamer in. Kan ik hier zitten? Zonder het antwoord uit te wachten, ploft hij del op haar bureaustoel. Hij draait heen en weer. En zij zit op het bed. Wat een drukte hieronder. Ja, ik word er helemaal gek van. Ik kan mijn eigen gedachten net eens jaren als... Tante Esmee stekt haar holle om de hoeken. Oh, sorry. Ik wist net als Tobesite hierst. Haast nog was wat? Dan neem ik het mee. Het luidt in de waskoer. Dat bedoel ik dus, fluistert ze als haar tante de deur dicht in had. Ik kan niet denken of ze zonder onderbrutsen te worden. Besje die mensken. Haha, of ze zien stomme dingen zoals sterkte de komende tijd. Dan denk ik, hoe sa de komende tijd? Komt Timo daarna dan waarom? Glenn knikt. Hoe is het met die? Vreegt Nanne. Kloten. Ik sliep min en denk al neer door als Timo en het ongeluk. Glenn's brune erger in de vol mooi wetter. Ik woed dat we 5 minuten langer op squallen bleun wienen. Dan hier hij misschien die Insta-post daar dien en net op een fiets. Maar ik moest gauw naar huis om op mijn zuske te passen. Heel wekenbaar. Ik denk ek vaak, als hij geen afspraak met mij hoorn hier om muziek te maken, wie hij dan later op een fiets stapt? Stil zitten ze een skofke naast elkaar. Haast wat te eten? Nanne had geen nocht om naar onderen te gaan, waar te besite is. Ze visket de chocoladereep uit de prullenbak. Als te dwast? Kom maar op, chocolade is het beste fretten nou. Wist u nog, was het op die verhaalpost hier is die die? Nee, zei Glenn met een volle moele. Born to die. Fuck, dat is ik zo. Glenn zong met zijn warme stem. Why, who me, why? Precies. Ze zwaaien weer. Gek hier. Timo wie mijn beste vriend en nou zit ik bij hem thuis zonder hem. We zoenen nog saf vol het waan te geren. Ja, wij ek. Hij wie heel wies met hij, wist je dat? Hij zei altijd dat ze mooi jongen koest. Echt? Vreeg het Nanne. Ze blierket. Dat had er nooit in mij zijn. Hij pleegde mij altijd. Ja, omdat hij een grote broer wie. Of is? Nanne helpt haar schouders op. Haast het wat uit? Vreeg het Glenn. Pff, ik weet net. Het is correct of ik uit losse stikjes bestingen. Chocolade is de beste liemtje in losse stikjes. Glenn brekt een grut stik voor haar aan. En Nanne stopt het in één keer in haar moele. Redde die ouders het wat op? Vreeg Glenn. Tja, zei Nanne met de moele vol.
Hij liep het zuiver fleurig en praatte hele tijd door Timo. Hij wil Timo's muziek op Spotify zetten of zo. En een Timo-boek maatje. Hij is een beetje hyper. En mem verschrompelt. Zodra Timo zijn namen valt, begint ze te schreeuwen. Ik ontrin ze maar een beetje. Nou, klinkt net als gezellig. Nope. En squallen? Nanne wordt wat verlegen van zijn aandacht. Maar, heel stom misschien, want het is maar VMBO, maar ik ben al net zo leerderig en nou kan ik mijn aandacht er net zo bij houden. Nou, dat liep het mij ook net zo gek, maar dan komt ze wel. Ze komt er wel. Nanne is te verbaasd om wat te sissen. Glenn komt naast haar zitten. Het zwit breekt haar uit. Had ze wel genoeg deodorant op? Hij liet haar de foto's van hem en Timo in zijn telefoontje in. Ze laat je en haal je herinneringen op. Hij gaat steen als de wekker op zijn telefoon aangaat. Ik moet naar huis. Eten en op mijn zuske passen. Hij houdt zijn jerm ziepen en Nanne komt overeind. Onwennig kroept ze het in hem aan. Sterkte. En om te horen keer. On dan. Oh nee, wat een stomme tekst. De losse stikjes dat ze uit bestiert vallen alle keer op de groen. Toch maakt het haar het een fleurige salto als ze de door achter hem dichtdocht. On te oren keer. Oktober. Een holle met sjerp en watten. Thuis is een schaakboord. Nanne zet strategische stappen om haar ouders te ontrinnen. Ze wil hem net om 4 rinnen. Heid is nog heel tijd energiek dwaande met zijn Timo-projecten. Nanne is bang dat ze hem bij een verkeerde stap van het schaakboord slacht. Het is stil in de huis. Krekt als had in de kierkes in de vlier en morgen vol stoppen met kit. De streamen besieten bluwen voort. Zo vaak als Nanne kin bleef ze op squallen omhingen met Aaf, Sjors en Tom. Huiswerk gaat voor geen meter, haar holle zit vol met sjerp en watten. Ze stiert nog krekt vol dwaande op alle vakken, maar daar is ook alles mee zijn. Uit de mem valt ze maar net lastig met haar problemen. Die hebben al genoeg aan de holle. Tom is irritant, maar ze san niet om de grappen. Sjors en Aaf binnen leef, maar zit op san oor level. En van Glenn had ze niet meer jet. Ze bezieken maar net meer om hem te tinken. Eins is muziekles het enige dat vanzelfs gaat. Ik wil die vreetje om mij te dwaan aan het Christoptreden, zei meneer Van Helmont naar de les. Nanne schrikt. Ik wil net toneel spelen. Nee, dat hoeft ik net. Elke keer mij dwaan wat er dwaan wil. Van doens ont cabaret. Van een muziekoptreden ont het voorlezen van een eigen gedicht. Nou, ik zou net weten wat ik dwaan maat, ja? Misschien wel stou een lied spelen die jongens. Hast dat wel eens dien? Ja, op de basiskwallen. En thuis met Timo. Heel vaak. Ik vind dat het een bijzondere stem hast. Een opvallend goed gevoel voor ritme en een heel goede aanslag. Oh, zei Nanne. De woorden fladderen wat terug haar holle. Als het maidwaan was, kiest je dan squaltijd oefenen. Nanne tinkt even naai. Als ze langer op squallen bleven kin, hoeft ze net thuis te wezen. Ze vier het op. Jawel. Meneer Van Helmont liet zijn vingers over de pianotoetsen gaan. Van heeg naar leeg. Dat dacht ik al. De boeken lezen iepenslijn op de etenstafel. Skiernis, de Tweede Wereldoorlog. Ze leest het voor de 3e keer, maar de Allieerden, Spitfires en D-Day komen net binnen. Ze zou echt beter haar huiswerk dwaan moeten. Alles zie verstellen mooi voor het examen. Maar waarom eens? Als ze slacht, moet ze wedrijden hier naar je squallen. Om te leren ruften te verschijnen en fruit te schielen en flessen te jaan. Ze rent naar de muziekkast van haar ouders. Ze blaast het stof van de hoes van Eric Clapton en luidt de LP op de pick-up. De plaat kreeg het als een kampvuur. Ze draaide hem vaak met Timo. Nanne jet hoe Clapton zijn vingers over de snaren gliedje bij Tears in Heaven. Zou dat net een mooie song wezen voor Christ? De stientjes knerpen. Gauw de LP op bergje. Waar weet we mem daar ek al vertriedelijk van. Lekker om het leren? Vreeg het Heid. Hij zet de boodskippen voor het jongzieten op het oorjocht. Ja, ik ben haast kleer, liegt Nanne. Ze beziekert nog wat grammatica van Friesk in haar holle te stampen. Maar de staveringsregels en tijdwoorden komen net terug de sjerp en watten hinnen. Wat doen wij met Timo's kleren? Vreeg het Heid midden in een hap jentjes. Met maar eigen rooie haast uit haar holle. Haar varken bloed hingen in de loft. Hoe sa wat doen wij met Timo's kleren? Nou, misschien kunnen orde wat mij. Ze liet de varken vallen. Een bjentje vlocht door de tafel heen.
Timo is nog maar 2 maanden deer en dovel zijn spullen al het huis uitwaan. Soms valt de stilte net op, maar de stilte die het nou valt, klinkt keihard. Nanne sjocht voorzichtig van huid naar mem. Ze sissen van alles, zonder te praten. Schreeuw het op, jet Nanne Timo sissen. Ze sjocht hem net begriepend aan. Jest het net? De akkoorden hoeft er alleen nog maar bij te betinken. Nanne pakt gauw haar witte boekje en schreeuwt het op. Wielst op de achtergrond heit de mem discussieerde over de kleien. Kleien eruit of net? Het is stil in de kamer. Nee, dat mag maar net. Soms valt de stilte net op. Nee, de stilte klinkt keihard. Ze praten zonder woorden. De oren middies op squallen pakt Nanne heel stadig haar tas in. Ze hoopt dat meneer Van Helmont nog wat met haar praat. Hoe gaat het, Nanne? De truc gaat werken. Moi, antwoordt ze. Geert wel. Dat is te begrijpen. Rauw is net samen wat. Praat wel maar die ouders? Nou, net echt. Hij is heel druk met Timo. Hij wil wat van zijn muziek op Spotify zetten. En hij maakt een fotoboek over hem, met zijn teksten erin. Dat wil hij dan uitjaan voor vreunen. Timo wil schreeuwen worden. Aha, het zit in de familie. Wat? Nou, muziek maken en schreeuwen. Daar hast mooie teksten schreeuwen van muziek. En de oerzetting van Tears in Heaven doen wij together. Maar daar hast een goeie inbreng. Schreeuwst je vaak? Och, soms. Ik doch maar wat. Nou, bleef dat waan. Het is prachtig. Nanne wordt warm. Oh, dank u wel. Die creativiteit helpt hij om die gevoelens een plak te jaan. Wist ze dat? Nanne schudde haar holle. Ze tinkt aan Timo die het heel tijd bij haar komt als ze de gitaar pakt, piano speelt of zijn schriften hier beslacht. Ze zuipt maar neert. En die mem? Nou, die goelt en slipt een soort. Ik dwa net zo volle te sissen, want dan ben ik bang dat ik haar lastig val. Dat is net makkelijk, antwoordt meneer Van Helmont. Nee, net echt. Ze beweegt haar voeten wat heen en weer. Ik denk dat ik begreep waar ze toch heen giest, zei meneer Van Helmont. Mijn vrouw is 4 violien stomen. Oh, dat wist ik net, zei Nanne, mijn hand voor haar moeder. Het went nooit. Nanne moet even slokken. Ze tocht dat ze er op een dag doorheen wezen zou. Dat zissen ze toch, dat het een plakje jamast en dat staan weer vierde kist. December. Kent mijn namen nog? Als mieren in een mierennest rint elke een drok in en uit en heen en weer. Het Christoptreden is op een laatste jong voor de vakantie. Nanne stemt de gitaar en docht een paar stemoefeningen. Doe maar eens naar disse, zei meneer Van Helmont. Hij komt maar de holle om het door van het lokaal, dat de fammen haar een omklaaien maaien. Maaie zucht komt zo rein. Ze hing het haar gitaar om haar nekken. En ze sjocht nog een keer in de spiegel. 2 grutte blauwe eigen sjoggen weerom. Together rennen ze naar de coulissen. De aula zit vol. Alle leerlingen binnen er en alle deelnemers hebben broers, zusters, pakes, beppes en ouders naam. Haar het begint hudde te klopjen. Vooral als ze een glimp van huid en mem sjocht op het treden regen. Komt goed, zei meneer Van Helmont. Het wichtigste is dat het publiek vierlijk kind wat sto vertellen wost. Dat kind alleen nog als sto het zelfs ek vielst. Het podium is grut en leeg. De zeel een donker gat. Alleen nog de mensen op de eerste riegen kan ze goed zien. Nanne houdt haar moeder bij de microfoon. Dit versje is van mijn broer Timo. Hij is, deergongen dit hier. Het geroezemoes in de zeel houdt op. Het is dat famke van die jongen maar die vrachtwijn, jet ze in je sissen. Die jongen maar die telefoon op een fiets? Evekes is uit haar concentratie. Gewoon verder gaan, zei Timo. Hij stiert vlak bij haar op het podium, in het zuster, onzichtbaar voor het publiek. Nanne kuchelt. Ik vreeg je mij af of hij ouder wordt in die hemel. Ik word wel ouder vanzelfs. En stel, ik weer 94 jaar en ik kom hem letten zien. Zou hij mij dan weer kennen? Zou hij mijn namen nog weten? Ik zong Tears in Heaven van Eric Clapton. Oerzet in het Friesk troch mij en mijn briljante muziekleraar. Dank u wel, meneer Van Helmont. Hier is Tranen in de hemel. Nanne sluit haar eigen. Een enkelde spotlight is op haar en de gitaarjochten. Ze begint in A, slaagt dan een E aan. De akkoorden binnen net zo dreig. De tekst ek net. Het enige wat ze dwaamaat is tinken aan het westjen met Timo. Hoe 80 hier.
Kens mijn namen nog, als ik die sjog in de hemel. Is hetzelfde nog, als ik die sjog in de hemel. Ik moet sterk wezen, verder gaan, want ik weet dat ik net hier in de hemel. Hou mijn hand dan vast, als ik die sjog in de hemel. Hast du mij je rein, als ik die sjog in de hemel. Ik vind mijn paard, terug die en nacht, want ik weet dat ik net hier in de hemel. Ze draaft, vlucht Timo in de jerms, vanzelfs weer kennen zij en waar nog. Ik moet sterk wezen en verder gaan, want ik weet dat ik net hier in de hemel. De laatste akkoorden galmje via de klankkast van de gitaar terug de speakers. Ze iepen het haar eigen. Het is moe stil in de ziel. Ze schrikt, wie het zo beroert? Dan sjocht ze tranen glinsteren onder de eigen van de meesken op de eerste riege. Ek op de tweede riege glons het te wat. Stadig gewoon stiegt er een applaus op uit de ziel. Traag en zeft. Meesken gaan steen. Het applaus wordt loeder. Goed dien, roept Timo naast haar. Hij is net meer als een silhouet. Dat wie vet is. Nanne laket en stiert op. Ze maakt een kwatte boeging en rint de coulissen in. Daar heeft meneer Van Helmond haar maar een grutte smaal op wachtet. Na de optredens drinken ze nog wat. Dat wie prachtig. Wij wisten hier dan net eens dat liedspielje zoest, zei mem. Haar make-up zit zwart uitvagen onder haar eigen. Nanne skammet haar voor haar mem. En ze skammet haar omdat ze haar skammet. Ik ga wat op squallen oefenen. Nanne weet net wat ze via de sissen had. Gelukkig komen Aaf en Sjors op haar afstwarmjen. Ze springen haast boppen op haar. Het wie geweldig! Tom stiert ernaast. Zijn jerms bongelje als touwen naast zijn lief. Pling! Glenn. Gie het goed? Verheerd sjocht Nanne nooit berjocht. Glenn! zei het in de oren. Ik dacht dat hij mij verjitten wie. Aaf en Sjors maakt zijn hetje met haar in handen. Nanne. Ja! Glenn. Mooi. Stuurst mij een filmpje? Glenn die de filmpje wil van haar? Tomme. En? Vreeg meneer Van Helmond letter als Nanne haar spullen in het lokaal inpakt. Nou, het gie wel goed, geloof ik. Do hast het hartstikke goed dien. Koest er wat van genietje? Jawel. Mooi. Hij krijgt haar plektrum op van de groen. Hoe sjochst de oontje in de Christvakantie? Maar, Nanne's kiel zit in een pot dicht. De feestdagen binnen het slimste, zei meneer Van Helmond. Sterkte. Er komt een betere tijd, maar je mag terug in. Met trage stappen rint Nanne terug de gong naar de uitgang. Voor haar leest ze 2 weken vakantie met feestdagen. Wat een feest zal dat wezen. Haar erg valt op een kleurige poster op het prikbord. Sjong, Voice van Friesland, tol voor het 18 hier. Jongens en vammen met microfoons en gitaren op een foto. Audities in maart, finale in juni. Ze maken een foto. Thuis maar eens op die website zien. Goeie Christvakantie, roepen ze op het squalplein. Noffelijke dagen. Nanne loekt haar gitaar op een reg en fietst zo stadig als ze kan naar huis. Een antracietkleurige wolk. De dagen boeten binnen lieke donker als de sfeer in huis. Ze zitten alle treien in een eigen antracietkleurige wolk, die het om de kriesdagen heen gitzwart wordt. Het binnen de kwartste dagen van het jaar. Gelukkig maar, Saffolste gauwer binnen ze voorbij. Wat Nanne ek docht is een vakantie, Netflixen, Insta of gitaarspelen, er is neet aan. Hij zit de hele tijd op kantoor, druk met Timo leven houden. En men wil niet van zijn projecten weten. Ze wil de foto's net zien, want dan barst ze weer in golen uit. Ze zit maar in haar hoekje op een bank of ze luidt op bed en soms rint ze een eenmaal in vriendinnen. Zo nou en dan doggen ze saberen of het alles gewoon is.
Zullen wij scrabbelje? Is het wat om het Christdiner te beginnen met bruschettas? Maar waar zullen we oud en nij vieren? En hast dan nog huiswerk? Nanne bleef zo vol mogelijk op haar kamer. Ze luidt op bed met haar mobiel. Ze stuurt Glenn het filmpje dat Aaf van haar optreden maken had. Binnen een minuut reageert het er. Te gek, echt een talent. Dank u wel. Mooie Christ. Daarna bleef het stil. Wat hij ze oorstocht. Zo'n leuke jongen had toch geen interesse voor haar? Ze scrolt terug haar foto's. Oh ja, die poster van Sjong. Ze tikt het adres van de website in. Sjong is een tweejaarlijks Friestalig Sjongfestival van jongeren van 12 tot 18 jaar. Deelnemers schreeuwen een Frieske tekst op een bestaand popnummer. Daarmee doen ze auditie. Maar een band of als solist. Ze begeleiden haar zelfs of zongen op een orkestbaan. De beste deelnemers van de voorrondes gaan terug naar de finale. Doe je mooi? Nanne leest verder. Als ze wil, mag ze meedoen aan een muziekworkshop. Kapot! Oer een Frieske tekst op een bestaand popnummer hoeft ze echt net lang nooit te denken. Born to Die van Lana Del Rey. Ze slacht voortdurend haar White Album-schrift iepen. Eerst schreeuwt ze de Engelse lyrics op. Troch al die muziek die ze altijd luisteren had met Timo, is haar Engels tenminste goed. Ze zet het oor in het Friesk, pakt de gitaar en zongt de melodie. Nee, de teksten binnen te lang. Ze moet de woordleden tellen om goed uit te komen. Zo had ze het leerd bij meneer Van Helmond. Bennen om deer te gaan. Waarom, waar ik, voorten hop me no, breng me naar de eindstreep ta. Oh, mijn het breekt bij elke stap die ik nou zet, maar ik hoop je bij de poorten, ze vertellen mij dat bist van mij. Die Riegel is te kwaad. Ze pakt haar gitaar en speelt de Riegeltekst. Nee, dat liep het nergens op. Zou het net volle beter wezen op piano? Maar dan moet ze op squallen oefenen. Men wordt hysterisch als ze wat onrekkert dat van Timo is. Of ze moet wachten om mem een keer voort is. But I'm hoping at the gates they tell me that you're mine. Maar ik hoop je bij. Het slag het net. Ze klapt haar schrift dicht. Ze had geen nog meer om maar die woorden om te pielen. Ze kan je net meer wezen en ze fietst uit de donkere wolk naar Afta. De koude decemberwien snijdt als een mes in haar wangen. Ze fietst wat harder om het te vielen. Ze wil weer vielen. Deze verdoving wordt het wel heel lang. Bij Aaftuus flonkeren de kjeskes, de Christbeam en de Christdecoraties gezellig. De tafel stiet vol met lekker snobbersgoed. Haar mem skodde de kaarten. Ha Nanne, dost mooi maar een potje uno? Nanne skoot aan. Een beurt oerslaan, fjouwe kaarten pakken, van kleur verhoor ze leidt je om en voeter je op alle pesterijen. Na 3 potjes besluiten Nanne en Aaf om koekjes te bakken. Ze krijgen de sloppe lach door alle gekke vormen die ze kneden. Als Nanne letter naar huis fietst, krijgt ze pijn in de buik. Net van alle daai dat ze snoppen had. Het is zo'n knoop in de magen. Het voelt als had ze wat verkeerd dingen. Ze had urenlang net on Timo tocht. En ze had een sloppe lach gewoon. Mooi dat wel? Hoi, roept Nanne saberen fleurig als ze thuis komt. Hey Famke van mij, haast het leuk gewoon bij Aaf? Heid zit boppen een squondoze met foto's. Geet wel, zei Nanne. Even chillen boppen hier. De kamer van Timo loekt haar als een magneet naar binnen. Nadat tante Esmee met het berg wordt terug het huis doen, was Nanne der haast net meer heen te gaan. Maar ze mat nou wel. Ze wil hem bewijzen dat ze hem net vergeten is. Ze visket zijn dagboek weer uit zijn squaltas, die het nog altijd net uitpakt is. Alleen nog de bananenskiel in het voorvakje is eruit hellen. Nog 10 mannen en dan een tuskenier met Glenn, leest ze. De sparrekken plunderen en dan maar de rechtsek terug Europa. Liften om de bregen sliepen in Parijs, druiven plukken in Frankrijk. Om een goed debuut te schrouwen, moet ik eerst Libië, de leefde kennen leren, ervaringen opdwaan. En daarna nog even naar de universiteit en dan mijn eerste roman schreeuwen. Ze glimket. Na mijn studie een skoft in Engeland wenje. Het loon van de grootste schreeuwers. Het beste plak om mijn debuut te werken. Wow, zou Glenn dat weten? Thuis wisten ze het net.
Uit het neert stiep mem in de kamer. Wat toch sto hier? Vreegt ze mijn oerslaande stem. Nanne liet het schrift uit haar hand vallen en giet steen. Zo koud als een koelkast pakt mem het schrift op en stopt het weerom in de reegzak. Op precies hetzelfde plak dat het ziet. Het dekbed dat Nanne op zitten had, frommelt ze weer te plak. Alsof ze een boesdoek in de moelen had, zei ze. Ik wil net als sto je komst. Mem, Timo komt echt net weerom hier. Hij is voort. Deer. Voor altijd. Mem goelt nou. Hij draaft in 4 stappen bij de trap op. Wat is hier aan de hand? Nanne pakt het dekbed en skoddet het terug en waar. Zijn kamer is geen museum. Hij zijn eigen streamen nou ik vol met trainen. Het is of de raket opstiegen wil in Nannes lief. Troch hem zit ik maar janken de ouders, die het alleen nog maar druk binnen mijn harendeerde zoon. Nou, ik ben direct nog jer? Ja, dat weten wij toch, zei Heid. Oh, daar merk ik dus mooi neert van. Hij is er net meer, maar alles draait om hem. Koe die klootzak net beter uitzien? Nanne skopt in het bed. Mem slacht haar hand voor de moeder. Dat zeist net. Jawel, dat sis ik wel. Als hij net met zijn mobiel in de hand op een fiets zitten hier, wie mijn libben nou net verknalt. Ze rint de slipkamer uit en slacht de door met een knal dicht. Janneke, het is juist goed dat ze eindelijk zei wat ze vielt, jet ze hard sissen. Ze wil het net jaren. Gauw drukt ze haar airpods in de eren. Kriesbeam, olieballen, chocoladekroonsjes, bruschettas, vuurwerk, vrede op ierde. En een gelukkig na hier. Nou stek het alle keer in de fik en stik er lekker in. Nog een paar dagen vakantie. Nanne hier nooit dacht dat ze vakantiedagen zo haartje kunnen zoe. Heid en mem kuieren in het bosk. Of Nanne net even mooi woe. Nee, vanzelfs net. Daar binnen alleen nog maar bjemmen. Ze iepen het de klep van de piano. De akkoorden voor de gitaar witsen. Voor de piano maakt ze even ziekje. Al snel vindt ze de goeie toetsen. Ze zongt. Waarom waar ik voorten hab me nou. Breng me naar de eindstreeptaal. O, mijn het breekt bij elke stap die ik nou zet. Maar ik hoop je dat. Yo, sis! Timo zit op de piano. Dit is echt kapot. Als die net maar win giest, dan weet ik het ook net meer. Tinkst? Ja, maar speel je het eens een beetje trager. Waarom? Doch nou maar, dan merkst het wel. Plop, de piano is wel leeg. Blijf dus wat langer. Maar je zucht begint opnieuw. Hij had wel gelijk. Trager is beter. Het dramatische, dreigende gevoel komt nog beter tas in jocht. Haar vingers vinden de toetsen zonder nadenken. Er is geen onderscheid meer tussen het lied, de muziek en haar. Ze speelt het heel tijd op een nij. Als is het een eindeloos verhaal. De steentjes op de oprit knerpen. Ze schrikt op. Heid de men binnen waarom. Gauw klapt Nanne de piano dicht. De orenduis zit ze aan haar bureau. De Christvakantie is haast voorbij. Ze moet nog leren geschiedenis en ze moet dialogen Engels opschreeuwen en opnemen. Oors die ze dat altijd maar mem, maar ze dwat haar net te vregen al. Nanne pakt een pin en zet een dikke streep door de woorden. Ik ha een broer. Hij is er meer als eer. Hij is meer deer. Hij is er minder als eer. Hij is deer. Geen woord Engels bij. Opnij. Het hoeg net te riemjen, zei meneer Van Helmond altijd bij de muziekles. Ze krast alles terug. Traaie klopjes op haar door. Komst nou even onder, vreeg het Heid. Ik denk dat wij praten matten. Oké, zei Nanne zo gewoon mogelijk. Ze ploft op een bankdel. Heid de mem dwat ze net onder te zien. Heid begint. Wij maatjes is wat zwargen om die. Daar loekst die zo weer om. Oh, Nanne is opluchten. Ze tocht dat ze leuk op haar wijze zoenen. Omdat zij krekt zo leuk wie. Mem komt naast haar zitten. Dook is altijd bij u terjochten. Is goed, zei Nanne. Ze zou net weten wat ze sissen mast. Ze wil sans zo het sissen. Heid knikt. Echt waar, Jer. Dat de keer leuk wist is net slim. Dat is juist heel goed. Do bist het dan kwiet. En wij weten dan een beetje wat er terug daarheen giet. Nanne ontspant wat. Bist leuk op Timo? Vreeg het mem. Soms, zei Nanne. Dat is begrijpelijk, zei Heid. Dat is prima. Echt? Vreeg het Nanne. Mem luidt haar hand op Nanne haar jerm. Ja, echt. Januaris.
Bevriezen lik als een rooske. Ze zitten boeten op het bankje, met chips en muziek. Nanne iepen het magister. Fuck, zei ze. Weer een onvoldwaande. Haar rapport voor de Christvakantie weer ek al net al te best. Knap van die, mooi zo'n pretpakket, zei Tom sarcastisch. Klootzek, raast Nanne. Ze pakt haar tas en stampt voort. Begriep dan niet, roept af. Haar broer is deer, ja? Had ze de deer van Timo nou nog net verwerken? Je hebt Nanne Tom nog vregen? Ze begint te draven. De oren hoegen net te zien dat ze oestjoer is. Thuis smiet ze haar fiets op de groen en knalt de door hut achter haar dicht. Mem sjocht op van haar hoekje op de bank. Och, Famke, wat is er? Waarom had Timo krek deergeen als ik in mijn examen hier zit? Hij weet toch dat ik leren dreig vind? Nanne, zei Mem. Nee, troch Timo zit ik nou met 2 vertriedelijke ouders. Troch hem kan ik geen examen doen. Wat zou je nou? Vreegt hij die blijkbaar thuis is. Ik steen voor haast alles onvoldwaande. Mem fjerre toerijn. Dat wisten wij net. Nee, omdat je me nooit tijd had om op magister te zien. Omdat je me nooit tijd had om met mij te praten. Omdat je me altijd met Timo dwaande binnen. Hij is deer, maar het lijkt of hij meer libbert van je als ik. Op het soesje in Nanne's eren naai is het stil. Sjoch, roept ze, nou zie je me wenneert. Hij krabbert zijn kiel. Ik vind het heel goed als je dat zeist. Du hast een punt. Wij binnen daar net verjitten, echt net. Maar we binnen zo verschrikkelijk opslokt door ons eigen verdriet, dat maakt oors, vanzelfs. Nou, dat kan hier dan net, want Jimme binnen altijd min te bereiken. Oh, wat die Timo briljant, met zijn muziek en schreeuwen en gymnasium. Hij zijn gezicht verspringt als een stoplucht van reed naar wiet. Ons zijn noos bongelt een drip snot. Mem zocht maar grutte wiet reerde ergen naar Nanne. Sjoch, waar dat gejank op Timo? Wij goelen net om Timo, snikt Mem. Wij goelen om die. Oh, dat, stammert Nanne. Het spiet me. Bloost er nog even zitten? Vreeg meneer Van Helmont de Oredijs onder een van het mentor oren. Begint hij nou ook al te emeljen? Het zal wel oer haar minnesievers gaan. Do hast een drege tijd achter de rug. Timo is die, thuis is alles oors, maar op squallen giet alles gewoon verder. Nanne knikt. Wat zoest wollen het oren squal hier? Het ier oordwaan of beziek je te slagjen? Slagje, zei Nanne. Als ze zakket, maat ze oor hier bij die lietse band van VMBO 3 in de klasse. Dat is eens nog slimmer als ruften verskinje. Goed, dan gaan we daarvoor. Nanne tinkt aan haar dramatische onvoldwaandes. Maar hoe dan? 2 dingen, zei meneer Van Helmont. Eén daarvan is dat het wist west het voor dorst. Als je een mooie opleiding vindt voor takkoms kwalier, dan hast je motivatie. De DK vindt dat ik op been passen moet. En dat wil ik net. Nou, dan maast of je de ziekje. Hast dat al dien? Nanne skot op mij de holle. Ohne slag dus. En verder maast een manier vinden om deze laatste periode te leren. Ik kan mij thuis gewoon net concentreren. Aha, zei meneer Van Helmont. Dus waar maast dan in huiswerk doen? Net thuis? Nanne tinkt even naai. Bij huiswerkbegeleiding, krijg de chars. Ik zal op mijn ouders vregen. Thuis loekt Nanne het laad van haar bureau iepen. Onder de koekjekrommels vindt ze de stapel knoekelige folders die mevrouw Dijkstra haar man en Lien Marjoen had. Schoonheidsspecialist. Jakkes nee, de gore poekels van oren meensken nu drukken. Accountmanager. Klinkt als mantelpakjes, strikken en vergaderingen. Bedrijfsadministrateur. Saai. Gastronoom sommelier. Dat is wat maar eten en drinken. Dat is misschien wel wat. Muziek. Huh? Zei Nanne loet op. Bestiert dat? Ze bladerde de folder terug. Haar eigen flitsen over de tekst en de foto's. Bandlessen, verskate muziekstilen, die een eigen muziek componeren, muziektheorie en het wordt met traaien hier. Jeetje, dat wil ik, zei ze loet op. Jo sis, bist eigenlijk wekker? Timo zit in kleermakkerszit op haar bed. Deze opleiding is echt kapot. Dwaan! Het licht skient weer. Uit het zwart komen 1 voor 1 kleuren te voorschijn. Lost but now I'm found. I can see but once I was blind. I was so confused as a little child. Zong Timo. Lana Del Rey, preuvelt Nanne. Maar hij is alweer voort.
Wat bist toch fleurig, zei het bij het jongens eten. Ik ga in het heljen, mijn examen. Ik wil naar huiswerkbegeleiding. Daar kan ik me beter concentreren en dan hoef ik thuis haast niet meer te doen. Maar dan matte je me even dingen invallen en zo. Mooi, wat kost het dat? Vreeg het mem. Nanne haar fleurige slacht om in onwaar. Ze wie zo grutsk dat ze de oplossing hier voor haar probleem. En nu begint mem te 1 miljoen jild. Wat maakt het dat nou uit? Het maakt het niet uit. Ik vreeg het me alleen nog maar aan, zei mem in hege stem. Ik weet echt wel dat het joor is. Wie ik Timo maar, hè? Die hier geen enkel de begeleiding nodig bij squallen. Het wie je me vast beter uitkwam als ik deegong wie. Alle treien bevriezen ze. Lik als de slieperden in het meerke van Toonrooske. Het is stil. Zelfs de klok tikkert net meer. Terugbreekt hem de stilte. Je gaat wat verschrikkelijk mis. Hij knikt. Was to no seist is een hele protte. Daar moeten wij de tijd voor nemen. Ik wil dat wij alle weken op vreed bij elkaar zitten gaan om te praten. Laat dus goed beginnen. Maart. Een taart van emoties. Met het licht en de kleuren is ek een messcherpe pine te vaskin kwam. Nanne kreeg het in patjes serveren. Een bitter stik voor verdriet, een zoer stik voor leukens, een zout stik voor jengst en een zwiert stik voor liefde. En toch slag het haar om het te werken. Want juist dan tinkt en fielt ze neer. De pine komt pas voor het licht als ze neer om handen had. En dat is net zo vaak. Huiswerk en de taarrieding van Sjong val je de dagen. Nanne beziekt haar om zichtbaar te bewegen troch de mensenmassa. Ze is duidelijk net de enige die door het auditie dwaan mooi van Sjong. Op het grote televisiescherm zocht ze de opnamestudio. Deed jongens aan het slepen binnen met microfoonstanders en lichten. De presentatoren maakten grappen met de jury. Thuis wie ze net zo zenuwachtig, maar nooit ze hier omrint, liekt het alsof zij de enige is die net weet hoe ze haar gedragen moet. Hier ze haar toch maar mooi om een joet. Maar dan hier hij jet dat ze op een piano speelt. En het moet geheim blijven van mem, dat ze thuis stiekem Timo's piano oorrekt. Hoi Nanne. Nanne schrikt op uit haar gedachten. Oh, hoi. Het is een jongen die ze nog ken, van de Sjongworkshops tekstschreeuwen en muziek. Komst bij u zitten? Hij wies naar een groepje deelnemers die op de groen zitten. Is goed. In hieren is het zo gezellig dat ze haar zenuwen even verjit. Nanne, de vrouw die de hele dag heen en weer rent met een klamboot in haar hand, stiert voor haar. Domeist. Oh, ze komt door Rijn en rent achter de vrouw aan naar de opnamestudio. Succes, roepen de oren haar naai. Op de beeldschermen in de montagekamer zocht Nanne de kandidaat voor haar. Nanne slokt. Als dit het niveau is, kan zij het wel via te joet. Domeist binnenkomen, je? Ze stapt de opnamestudio in. De camera's, het minkpaneel, de microfoons, het is alle keren zo echt. De zenuwen streamen als een elektrische golf troch haar kiel en buik. Het is of ze de groen onder haar nek meer vielt. Welkom, domeist die song jaren litten. Maar zwalkje in de passen rint ze naar de piano. Als ze zitten gaat, stiert Timo in hier naast haar. Tik maar gewoon dat wij nog bij hem binnen en thuis een optreden door een verheid en mem. Nanne glimkert naar haar broer. Ze sluit haar eigen en slacht het intro aan. Oh, mijn hart breekt bij elke stap die ik nou zet. Ik hoop je dat de poorten mij vertellen zullen. Do bist van mij. Ze is eenmaal het lied en zweeft maar de melodie terug de romte. Lange wij gaan terug, maar je willen onderwijs. Die laatste woorden de laatste keer. We binnen om dit te gaan. C-E-G. Nanne drukt de laatste tonen lichtjes aan. Ze iepen het haar eigen en laan het weer in de studio. Mooi! Timo boegt voor haar en docht of zijn pet van zijn holle hellet. In dezelfde beweging verdwijnt er. Dat wie prachtig! Het zie je best een keer terug naar de finale. Doe jest nog van u als erbij zit. De link naar de videoclip sturen wij daar ta. Dank u wel. Maar een big smile rint Nanne de studio uit. Een week later zit Nanne stil achter haar en mem in de auto. Al weken stiert het maar dikke zwarte letters in haar agenda. Iependai muziek mbo. Joet is het dan eindelijk Safir. Het is de finish en hopelijk tegelijk een start.
De squalle is grut. Nanne rint lokaal in, lokaal uit. De leerlingen, de studio's, de docenten, overal instrumenten. Het azen met muziek en fielt als thuiskomen. Pas als Nanne alles sjoen en oorrekken had, verlieten ze haast als laatste het gebouw. Dit liek het hij wel wat, of net? Vreeg het hart op de wromreis. Het wie krekt een dream. Ik hoop je echt dat ik daar naar tak in. Hier Timo het maar sjoen, denkt ze erachteroon. Dat klinkt goed, zei mem. Wat moest dwaan om oornomen te worden? Nanne bladert de papieren terug. Dat zal wel heel dreig wezen. Waar won nou net nooit zo'n squallen? Oh, hier staat het. Hoeker speciale eersken binnen er. Het is wichtig dat het muzikaal en creatief bist. Muzikaal ben ik wel, leeuw ik. Ben ik creatief? Hoe weet je zulks eens? Nou, als ben wie is dat al? Mijn Aaf en Timo haast een keer in een vakantie een grote vaststelling maken. Inclusief decor en muziek, vertelt mem. Nanne weet het nog. De kat hie ik ek al een rol joen, maar die werken net zo goed mij. En leuk dat ik wie? Ze luidt je. Jist je het, zei Nanne. Ik moet een motivatiebrief schrijven en een video insturen. Als ze de antwoorden goed vinden, mag ik auditie doen. Mem draait haar om. Ik wil je er graag bij helpen. Zullen wij daar together voor zitten gaan? In je libben voordat de bel gaat. In de pauze hingen ze met z'n fjouweren op het bankje. De poederchips giet van de ene hand in de oren. Nanne gappert met de moele wiet iepen. Just toen let betocht ik in dat ik het boekverslag van Nederlands nog aanmaatje moest. Ik had me om 1 uur nacht skeeltypt. Tom had zijn gezicht voor dat van Nanne. Daarom sjochte ze beroerd uit. Nanne kniept de poederchips met een soort gekreekt dicht. Nou, dankjewel, hè? Tom skrillet de bek. Nou, dus zei zelfs toch dat het let wie? Kinst er net 1 keer een maand baan, roept Nanne. Ik wil hier en gek van die. Du bist zo lomperik. Wist wat? Je leeft je maar 1 keer. En ik heb geen idee hoe lang het in een levend wordt, maar ik ga net zo heel veel nog meer om het gezeik van die aan te jaren. Het hele squalplein is vol lood, maar zij zitten in een stiltecapsule. Tom is de eerste die bij zijn positieven komt. Hij steekt zijn hand in de lucht en zegt: Oké, sorry hè, het wie maar een grapke. Hartstikke grappig, zegt Nanne. De bel gaat. Na squaltijd trapert Nanne op het ritme van de woorden in haar rollen naar huis. Hij de mem werkje. Maar de jas nog aan, ploft ze op de pianokrukdel en schreeuwt gauw de woorden op die ze onderwijs betocht had. Vreunskip verlen, in de stiltecapsule. Inlibben voordat de bel gaat. Wat een etter toch, die top. Roeg slacht ze Timo's blijpmuziek injepen. Komt-ie d'un autre été. L'après-midi. Alvast in Parijs, stiert er in de zwarte Timo-letters bij. Ze spelen het vaak together. Quatre mai. Nanne haar linkerhand tovert de melodie te voorskien, voordat de rechterhand meedocht. Scoor eens op, zei Timo. Hij gaat links van haar zitten. Zonder wat te sissen speel je ze het stik. Er komt een nieuwe simmer, sis, zei Timo als ze de laatste toon onslaan. En voort is hij. Ik hoop je het, zei Nanne zeft. Wat hopen sto? zei de Norenstim. Nanne schrikt. Het is Glenn. Ze tocht dat hij haar veerten wie, en ze beziek het heel hut om hem te veerten. Haar het had al genoeg squorren op rond de oren om mannen. Dan wie is het hielendal van deze vraat, heel 4 voet. Nanne maat in die even skikkelje. Ja, dat haak wel vaker als ik muziek maatje. Glenn hing het zijn jas oor een stoel en giet zitten. Dat liek het mij heerlijk. Dat is het, antwoordde Nanne. Lang net sjoen, hoe gaat het? Mwah, goed beter. Ik heb besloten om geen tuskenier te doen. Zonder Timo is er niet aan. Nanne knikt. Dat begreep ik. Wat is dan waan? Studeer je, milieuwetenschappen. Ik wil de wereld verbeteren. Super, save the turtles. Yes, en do? Ik wil naar het muziek-mbo. Als ze mij aannemen tenminste. Echt wat voor die. Ik denk het ek. Nanne gaat oranje om thee te zetten. Heel gek misschien, maar ik besef nog maar heel dat Timo nooit wegkomt. Wegkenbaar. Glenn sluit zijn eigen. Ik denk zo vaak dat ik hem ergens erin zag. En dan een fractie van een seconde later weet ik het weer. Nanne liet Glenn een tekst uit haar White Album schrift lezen. Ik ben die verlen, maar ben die, nee, maar net kwiet. De terugzichtige, nee, de triet. Tekenen troch een vrachtwagen. Een onzichtbare brekline. Kapot,
Ze binnen gek der als ze daar net aannemen op die squallen. Nanne wat Glenn net aan te zien, maar haar hele gezicht strielet. Ze kind al wel besluiten dat ze hem verjitten wil, maar dat slag het van geen meter. Tussen de balenkrommels en koppen thee zitten Nanne en Mem die sneus naast elkaar aan de etenstafel. Mijn hokker doel wil sto de opleiding volg je? Waar leidt in kracht als artiest? Waar zoest die zelfs meer in ontwikkelen willen? En waar zocht die zelfs heel mooi vertellen in de toekomst? Nanne zuchtte ervan. Hoe moet ik dat nou alle jaren weten? Het is toch nuver om dat om mezelf te sissen? Mem vierde het doorheen. Ik ha een idee. Voor het eerst zo'n mannen zocht ze er net wurg uit. Doch krekt of Aaf of Sjors die deze vragen stelt. Het werkt. Nanne vertelt en Mem typt het mooi. Ik maak je graag muziek omdat ik een verhaal vertellen wil. Als ik weet wat ik vertellen wil, kies ik of ik het op piano of gitaar spelen wil. Of ik een eigen tekst broeken wil, een tekst oerzetten wil, of besteed lied op een eigen wijze oerbrengen wil. Mooi, zei Mem. Gelukkig zat ze neer door die piano. Nanne gaat verder. Ik wil leren hoe ik mijn teksten beter aansluiten laten kan bij muziek. De rest van de vragen is makkelijker te beantwoorden. Haast lessen of cursussen volgen, haast ondervinding met optreden en haast eigen muziek maken. Nou moet ze nog een video insturen om zien te leren wat haar muzikale vaardigheden binnen. Nanne is de rest van de dag dwaande met de montage van de auditie van Sjong, haar Christoptreden en nog wat gekke filmpjes van de muziekles en op het squalplein. April. Lavierje tussen eilanden. Nee, een 4,4 van biologie. Hoe kan dat nou? Roept Nanne. Snel maakt ze een rekkensom op haar iPhone. Ik moet er 8 helje op het examen. Dat slag het natuurlijk nooit. Huid komt naast haar steen. Lip mij die civilist er in. Ik werk je sa hut en nog helje ik het net. Ik ben gewoon dom. Zulke ding maast net sisso die zelfs. Het is gewoon sa. Ik ken al lieke goed neer meer aan het huiswerk. Het had toch geen zin. Hast toch wel extra tijd kregen voor de toets? Vreeg het Huid. Nee, dat verjeet die stomme man altijd. Huid luidt een hoorn op naar de schouder. Dan mast wel voor die zelfs opkomen. Dan hast terug op extra tijd en een grutter papier. Het wie ommers een onderwerp maar rekening, erfelijkheidsleer. Ik zal maar hem belje. Dan hast terug op een herkansing. Oké, mompelt Nanne. Huid zocht haar jucht in de eigen. Ik zal het zo vaak zien als nedig is, dan bist net dom. Wij sjoegen tenai elke dag even was nog dwaamast verskwallen. Afsprutsen? Is goed. Trouwens, meneer Van Helmond zijn vrouw is deer. Mem komt door Roy van de bank. Nee toch? Ja, al 4 jaar. Ik praat soms met hem. Over de deer en het gemis en zo. Wat goed, zei Mem. Ja, hij is heel leuk. Hij vertelde dat hij naar een rouwtherapeut west had. Daar had er een soort onhoorn. Ik wil er eens ek graag in, maar zien treien. Ik denk dat Timo wil dat wij hem nooit verjitten. Maar ik denk ook dat hij wil dat wij vierde libje en gelukkig binnen. Hij de Mem sjoggen waar aan. Dat doggen we, zei hij. Mem bleerket. Wat een goed idee. De vrouw zocht er eens heel gewoon uit. Nanne hiet toch dat ze een bruin zelfsbruide vest en lang gries hier in een pluizige knot dragen zou. Maar ze had een kwadriet jasje aan en blondeert hier in een netjes kapsel. Vriendelijk zocht de vrouw Huid, Mem en Nanne één voor één in de eigen. Nanne schoot heen en weer op haar stoel. Wat goed dat je me hier binnen, zei ze. Ik ben Nathalie. Wat ik jou dwaan wil, is wat vertellen over hoe ik werkje. En ik wil graag van je me jaren waarom je me hier binnen. Ze vertellen, luidje en goelen. Nanne je dingen van Huid en Mem die ze nog net wist. Thuis praten ze net over Timo's dingen. Het is te pijnlijk, te ingewikkeld. Maar hier kunnen ze alles sissen. Na alles wat ze vertellen, jou te zinnen meer jacht. De vrouw luidt uit dat ouders allebei vaak oors omgaan met rouw. Ze pakt een pinnen en papier en tekent 2 rondjes. Dit binnen 2 eilanden. 1 eiland van teruggaan naar Libië, dat nemen wij de herstelgerichte kant. En 1 eiland is het teruglibje van het verdriet, de verliesgerichte kant. Ik zit op dat eiland, zei hij. Hij wies naar de tekening van de herstelgerichte kant. Dat zou samen kennen, zei de vrouw. Verjeet net zo nou en dan naar het oren-eiland te gaan. Dat geldt dan oorzaam ek van mij, zei Mem. De therapie is nou al slagen, zei de vrouw. Ze luidt je alle treien.
Ben, ek pubers, lavierje van nature heel goed tussen de twee eilanden. Nanne knikt. Ze vertelt hoe de oude mannen voor haar west hebben. Dat ze leuk wie, verdorven en dat alles zwart wie. Dat ze haar alleenig, in de war en schuldig vielt had. Dat ze haar soms zo skammen. Nathalie schreeuwt wat op. Dat is een hele protte. Als to wost, praten wij daar te verder over. Nanne knikt. Dat wil ik wel. Zat ik het nou sjoch, rouwt Nanne als een gewone puber, zei Nathalie in te mem. Ze giet er lekker op uit, maar ze wil je me ek net belasten. Dat laatste moet je me goed in de gaten houden. Mem azen met Jip in. Ik ben blij te jaren dat Nanne een normaal rouwproces had. Ik maak je me soms zo zwargen om haar. Nanne kan haar dikke kiel net meer dicht houden. De tranen streamen einlees. Wat rekkert hij hier, Nanne? vreeg de vrouw. Ik dacht dat men mij verjitten wie, zo'n Timo's deer. Och, famke, vanzelfs net, zei mem tussen twee snikken terug. Ze skoot de stoel naar Nanne ta en slacht Jermel maar hinnen. Nanne luidt haar holle op mem haar schouder. Mag ik nog wat vreegje? Vreeg het huid als elke niet een weer wat kalmière is. Vanzelfs, antwoordde Nathalie. De vrachtwagenchauffeur wil graag met u praten. Nanne wil dat net, maar wij zoeken het graag willen. Het schijnt te helpen bij de verwerking. Wat zo'n jou is onrieden? Nathalie haar holle beweegt op een del. Het is te zin dat ze nadenkt. Verwerking bestiert net. Wat wolkin is het verlies verweef je in die libben. Een zoon of broer verliezen is een heftig barren. Daarom zitten wij hier dus, denkt Nanne. In deerrieden is ek een heftig barren, zei Nathalie. Nanne schrikt. Zij ze er nog nooit hoe uittocht. Contact met de veroorzaker van het ongeluk kan helpen in het proces om de deer van Timo een plakje te jaan. Nanne slokt eventjes. Ik denk, ik wil wel met hem praten. Bij u thuis. Mem maakt het eten kleer. Ze nunder het. Pleesmets, komkes eten, kjeskes on, een vaasje met blommen uit de tuin, een kanne met wetter, citroen en munt. De tafel kreeg het weer aandacht. Onder het eten praat ze over gewone dingen. Haar eigen sjoggen net meer naar binnen, maar de wraating. Bij mem komen uit het zwart ek weer de kleuren te voorschijn, beseft Nanny nienen. Ze had geen seconde teruggehoord dat er bij mem extra tjuste wie. Ik wou dat ik thuis wie. Ik wil weer naar huis. Ik ben Safie voort. Doekelen terug de touwleder. Nee, dat net. Verstapte mij in de touwleder onder mijn teenzen. Maar terug de door schijnt lucht op een vlier. De liester lid libje. Het huis is stofzoegen. De kessens op de bank binnen opskodden. Het stof in de vensterbanken is voorthellen maar een doekje dat boeten uitkloppen is. Dat de vrachtwagenchauffeur maar tinken mij dat ze keurige mensen binnen. De doorbel had nog nooit zo luid terug het huis galmen. Hij rent naar de deur. Kom erin, zal ik jouw jas aannemen? De man, grut en grauw, rent achter Heid aan naar binnen. Hij stelt hem voor en blikt Marcel te jitten. Marcel zijn eigen witte net zo goed werd ze heen matten. Geen lekker zitten. Zal ik koffie maatje? Ik doe het wel, zei men mijn liedste stem. Maar je kop kunnen haan, alleen nog molken graag, praten ze over het waar. Dat de zinnen nog best aardig skient, al komen de wolken er ek vaak aan te pas. Het liek het haast een gewoon peteer, oont Marcel zijn koffiedel zet. Een flinke bats koffie beloont op de tafel. Het spiet me sa. Hij houdt zijn holle in zijn hand. Zijn grutte lief skokt op en del. Het is goed, zei hij. Jo koende er neer te ontwaan, zei mem. Van jou moet het ek heel zwier wezen. De grauwe man snikt. San jonge, wie ik maar 5 minuten jeder of 5 minuten later voortrieden, dan wie hij er gewoon nog. Glen, denkt Nanne, dat binnen Glen zien worden. Ik begreep het, zei ze. Ik denk dat ek vaak. Wat nou als? Wat is het libben soms stom tafel. Soms is Timo er in en weer. Nanne wat Nathalie haast net om te zien. Ja, dan zit hij niet eens naast mij en praten wij even met waar. Hoe is dat voor die? Fijn, Nanne giechelt verlegen. Kist er meer over vertellen? Nanne vertelt over al die keren dat hij de Samarinieën wie.
Dus hij komt altijd als het maar muziek dwaande bist, of in zijn schriften leest. Ja, eens wel. Mooi, antwoordde Nathalie. Ja. Nanne sjocht hoe drippen op haar spiekerbroek vallen. Waarom goels nou? Is dat net gek dan? Nee, zeker net. Ik wil die graag wat uitlissen. Als die om jou in een deur gaat, dan geest op ziek naar betjutting in dat verlies. Dan begint een ziektocht naar de vraag, hoe dochst dat? En hoe kist die libben op nij inruchtje, zonder die persoon? Do haast dat heel knap dien, terug Timo mee te nemen in die schreeuwen en muziek. De relatie met Timo bloeit, die is alleen nog maar van vorm verloren. Nanne denkt nou hoe die worden. Ze is net gek, ze is normaal. Een normaal band met dyscalculie dat toevallig graag zongt en muziek maakt. En zo nou en dan met haar derde broer praat. Het frisse grien onder de bjemmen docht haar zeer onder eigen. Zinnestrelen jouwen haar een deel op haar hoed. Dankjewel, Timo, fluistert ze als ze naar huis fietst. Dankjewel voor die, voor de muziek en voor Glenn op wat ik stiekem nog altijd gek ben. De boente liefste zongt zijn mooiste lied. Maaie, een route zonder eind. Ze is uitnodigen voor de audities van het muziek-mbo. Meneer Van Helmond had zo'n mooie oude auto, een knalgroene. Together rieden ze naar de opleiding. Hij draait het cassettebandje in de auto keihard aan om op het lood van de motor uit te komen. De muziek en motor binnen te lood om praten te kunnen. Nanne dikker het naar boeten en zit te prakkecherien. Dat die broer deelgaat in het examenier is al net handig. Maar als dan ek nog voor het eerst in die libbe verhelen rekkest, betinken was letter wuddewost en examens dwaamast in dezelfde mannen als het talentingsexamen voor het mbo, dan is dat heel onhandig bij een waar. Waarom is de regisseur die het soks wat beter verdeelt? Soms kan aan haar eigen libben net bijhouden. Ze tinkt aan de brune been die ze groeien litten mast voor biologie. Het ding groeide keihard de loft in en knakte door onder zijn eigen gewicht. Het gebouw is lang net zo vriendelijk als de eerste keer. Nannes het slacht zo hut dat ze haar net voorstellen kan dat een oor het net dwars door haar klein hinnesjen kan. In 30 minuten maakt ze optreden voor haar jury en in een peteer vragen beantwoorden over haar motivatie. In 30 minuten mag ze knallen. In 30 minuten kan ze het verknallen. Meneer Van Helmond wacht op mij een kopje koffie in de aula. Lip maar jere, wij binnen benijd. 4 juryleden zitten met een onbeweeglijk gezicht achter haar aan tafel. Nanne pakt haar gitaar en speelt Born to Die. Eens giet het beter op een piano, maar omdat ze gitaar dwaan wel eens haatvak, had ze maar meneer Van Helmond werken aan deze uitviering. Hey sis, dat giet de hut. Dat kist al beter. Timo rent naar de piano, zijn krollen doensje op een del. Sorry, even opnieuw beginnen, zei Nanne. Prima, neem die tijd. Timo speelt het intro op de piano, zat alleen nog hij dat kin. Nanne helle diep azem en slacht de eerste akkoorden aan. Als ze de eerste zin zongen had, spat Timo weer voort als een schippenboel. Nanne kan niet aanlezen onder de gezichten van de jury. Net bij haar optreden en net onder het peteer. Over een paar weken zullen ze haar witte litten of het ze oornaam is. De verdoving is weerom. Een antracietkleurige wolk hing het weer om haar heen. Ik vind het zo jammer dat ik net met mijn Timo praten kan over dit soort dingen, roept Nanne op de weeromreis boppen het gebrom van de motor uit. Ja, dat binnen de momenten dat die je mist, antwoordde meneer Van Helmond. Denk je nog een soort aan jouw vrouw? Vreeg het Nanne. Jazeker. In het begin kwam ze nog heel vaak bij mij del. Net echt vanzelfs, maar dan gong ze zitten en kletsten we even. Echt? Zei Nanne verrast. Dat doe ik echt met Timo. Zo houden we ze in libben. Het is even stil. Ik denk elke dag aan haar. Ik zocht haar in uw dochter waarom. Maar het docht nou net zo zeer meer. Ik had zelfs zo'n kwad en na je vriendinnen. Ik dacht dat ik er op een dag oorheen wezen zou, zei Nanne. Rouw had geen eindpunt, zei hij. Mooie songtekst, zei Nanne. Ze laat je. De rauwe route van rouwen is een route zonder eind. De navigatie is stikken. Liek als het paard van de vrachtwagenchauffeur.
Nee, dat maakt er net in. Onderwijs jerk die waarom in elke vogel en sjocht hij in elk lied. Do bist voor altijd voort, maar altijd bij mij. Ik pak de gitaar en sjong. Sjoch die naast mij, roek die smarge t-shirt. De piano speelt in lied. Die woorden doen je als krollen om je heen. 4 voet als de sterren. Een epke van Glen. Sterkte, gewoon kalm blijven. Ze is blij dat ze weer wat van hem jet. Ze wie bang dat hij haar alweer vergeten wie. Wil ze hem maar net uit de holle krijgen kin. Doe ik succes. Sorry dat ik zo stil wie. Ik hier druk maar vertriet en squallen. Nanne leest het berucht 3 keer. Ik begreep het, antwoordde ze dan. Bij haar is het net oors. En zij had ik niet van haar jaren litten. De luite mist oer het libben dat eventjes niet oors is als van bed komen, eten, leren, een examen dwaan, leren, eten, leren, sliepen. Van huid en mem hoeft ze geen putjes in het huishouden te dwaan. In 2 weken tijd docht Nanne examen in Nederlands, Engels, kunstvakken, biologie, geschiedenis, Friesk en iedrikskunde. Ze dreed het eventjes kin, pakt ze de gitaar en liet ze haar holle leegstremen via haar vingers. En dan op een dag is het laatste examen achter de rug. Nanne had geen idee of ze het helle had. Ze ploft op een bankdel en bleef er dagenlang lezen. Alleen nog om wat te eten komt ze oorheen. Hij de man weer gek van haar. Nanne wordt gek van haar gezeur. Er is post voor die. Mem jouwt haar de envelop. Huh, zei Nanne? Ze kreeg het nooit post. Mijn moeite komt ze oorheen. Van het muziek-mbo? Ze squatte sluwwiepen. Haar ergens zit er gauw heen en weer oer de tekst. Haar moeder valt iepen. Wat? Mem rint onrestig voor haar del. Oornaam, gilt Nanne. Het stiert terecht. Ze springt op en del de kamer terug. Mem griept haar vast en kroept haar aan. Geweldig nice. Nou alleen nog maar de uitslag van het VMBO-examen afwachtje. Do haast al grieselijk die best dien in een al grieselijk dreegier. Ik ben hartstikke grutsk op die. Echt? Mem jouwt haar een dikke tuut op haar wang. Echt. Ik denk dat de middelbare squallen gewoon net zo bij die past. Ik voel er echt nooit wat aan. Oh, dat wist ik net. Ja, dat had ik je al wel eens verteld. Dat ik haast van squallen stuurd wie. Maar op de vervolgopleiding begon ik squallen pas een beetje leuk te vinden. Misschien liek het wel wat op mij. Het duzelt in haar holle als ze eventjes letter op een bank luidt. Oornaam, zet ze in haar verhaal op Insta. Ze stuurt diezelfde tekst in de app naar Heid, meneer Van Helmond, Aaf, Sjors en Glen. Ze wiefelt eventjes, maar besluit dan om Tom net te appen. Haast stuurt ze Timo een bericht. Ze gniffelt. Hij weet het verst al. De orenduis beziekert Nanne om haar weer op een bankdeel te gaan, zodat ze de laatste dagen heel die dien had. Ze houdt het net uit. Joert bel je ze van squallen om te sissen of ze wolf net slag is. De minuten kroepen voorbij. Hij de mem weer de hierendal gek van haar segrinnigheid. Nou, dan ging ik wel weer naar mijn kamer, snauwt Nanne. Krekt op dat moment giet de telefoon. Mooi Nanne, zei ze. Onno dat er maar 1 keer oorgongen is. Oh, echt? Roept ze. Dank u wel. Ze luidt de telefoondel. Slaggen, roept ze. Voor de 2e keer die week springt ze op en del terug de kamer. Hij de mem springen maar haar mee. Geweldig! Ja, hier met Nanne even letter. Ze weet net of ze nou lakert of gold. Maar de hakken hoe de sleert, ja? Alleen nog voor Engels en muziek heb ik een heel goed cijfer. Dat maakt het net uit, zei mem. Do hast die best in. Ik ben er wist van dat sto aast hielendal op die plak wezen is. Dat squallen dan net meer veelt als squallen. Hij skrabbert zijn kiel. Timo zou nou ek slaggen wezen. Ik weet het, zei Nanne mijn diepe zucht. Ze kunnen nou over Timo praten, zonder dat er een mist tussen haren oploekt. Hij zou grutsk op die wezen dan. En ik op hem. Hij de mem binnenfort, de stad in. Het is de eerste keer dat ze te gerre uitgenen zo'n Timo die is. De tuin rint vol. Deze keer is het geen nuver, maar een bliedfeest. De fakkels jouwen de lampionnen wikseljende kleuren. De slingers wapperen fleurig heen en weer. Er wordt laken, dronken, eten, doen ze en praten. Is Tom er net? Vreeg het af. Nope.
Ik ben verloren. Ik ken echt niet meer hoe zien onnozele grapjes. Ik begreep het. Nanne wies naar een bankje verderop in de tuin. Jeetje, wat binnen ze verliefd. George kroept en tutert met zijn vreun als hielden ze een ier net jongen. Ze glimtje vertederen. Ik ga Glenn ek uitnodigen. Ik hoop je dat hij nog komt. Vast wel. Mast hij net eerst op zijn zuske passen? Nanne knikt. Aaf draait haar om. Ik zal lekker op ziek naar je leuke jongen. Succes, roept Nanne Aaf naai. Ze rent naar een donker stikje van de tuin dat geen haar schink in. De sterren binnen goed zichtbaar. Nanne vielt haar liets onder dat grutte hier lal. Het aarroende squalier lieke daar toch even minder grut. Hoi hoi, gaat het een beetje? Glenn, haar het makke treien salto's. Ja, het is een prachtige joen. Ik moest even aan Timo denken. Ik ken zulke momenten. Ze stenen te gerrits in de hekken om naar de sterren te zien. Zou hij daar wezen? Vreeg het Glenn. Ik had geen idee. Ik begreep niet van de dier. Ik kijk net. Het is echt onbegrijpelijk. Nanne luidt een haan op zijn haan. Glenn komt wat dichterbij haar staan. Ik heb een soort onder toch dit hier. Ik vind die een bijzondere meid. Oh, echt? Ja, echt, laakt het Glenn. Ik vind die ek hier leuk. Maar ik hier nooit toch dat sto mij steensje zoest. Hij strikt mij een hand door haar hier. Ik zocht daar heel goed. Ze luidt je. Nog voordat Nanne wat waarom sissen kan, rek het zien moele haar moele. De freunen in de tuin binnen lieke 4 voet als de sterren. Try to have fun in the meantime. Nanne zit in de make-up. Een lietsbietje dan. Voor deze ene keer. Haar hier zit in een slordige knot. Ek word eens leuk, in plaats van een stut. En ai stiert een jurk haar ek wel. Maar de Dr. Martens eronder. Zo verschrikkelijk als het misgong dit hier, zo verschrikkelijk goed gaat het ek. Oornaam, slaggen, Glenn en ze is terug naar de finale van Jong. Een beetje onwennig met haar nieuwe look rint ze achter de coulissen. Het is een chaotische boel. Oerelrinne muzikanten, fotografen, juryleden en technici heen en weer. De 2 presentatoren praten met een paar finalisten. Ze binnen dwaande met de trogrin, de generale, en krijgen nog wat laatste tips en trucs. Nanne had haar lied krek nog zongen en afsprutsen hoe ze het podium opkomt. Nog een oerke, en dan begint de finale. Het telefoon giet, het is meneer Van Helmont. Ik wil die nog even succes wensen. Ik stap krek in de auto naar die ta. Bist je nerveus? Nee, heel gek, maar ik vind het gewoon leuk om uit te doen. Dat ik mijn examen helle ha en oornaam binnen op het muziek-mbo is voor mij al de haatprijs. Mooi, zei meneer Van Helmont. Geniet je daar dan vooral van. Dank u wel voor alles, zei Nanne zegt. Heel graag dien. Boeten vindt Nanne een plakje dat ze nog even alleenig wezen kan. Maar haar eigen ticht zit ze in de warme morgen aan. De zinnen verblien het haar. De playlist op Spotify speelt het random noemers aan. Yo sis! Hey, zei Nanne verrast in Timo die in de naast haar zit. Hij zocht eruit of de krek 2 weken surft had op Vlieland. Wat nog sto hier? Ik kom om die dag te sissen. Bedoelst? Nanne slokt. Ik ben er net bij van de middag. Doe haast mij net meer nedig op het podium of bij het schreeuwen. Nanne is even stil. Tinkst dat? Doe haast het om eens al keer op keer zien litten. Nanne tinkt aan het repeteren, schreeuwen en de optredens van de Aron mannen. Dus dan ging ik maar, zei Timo. Nanne bestiek het ja te sissen, maar kan geen woord meer uitbrengen. Ze wil haar jerms om hem heen slaan, maar dat gaat net vanzelfs. Doe kinst het zelfs. Nanne knikt. Ze begrijpt ek wel dat hij net hield die jibblouwen kin om haar op het podium of waar dan ek te helpen. Hij had ik een eigen leven. Nou ja, leven. Hoe neem je soks? Lip mij los weer op mat, Nanne, en houd mij vast weer het kin. Nanne knikt nog eens. Stil zitten ze naast elkaar. Wat ze zelfs net sissen kunnen, zongt Lana Del Rey voor haar. Don't make me sad, don't make me cry. Sometimes love is not enough and the road gets tough, I don't know why. Keep making me laugh,
let's go get high. The road is long, we carry on. Try to have fun in the meantime. Ontletter, zei Nanne. Timo stekt zijn hand op. Try to have fun in the meantime. Nanne vaagt haar ergen droeg. Dat zil ik dwaan. Ze pakt haar gitaar op en rent naar binnen. Tankbeurt. Tegen tankbaar ben ik dat ik het verhaal van Nanne en Timo vertellen mocht. Het verhaal is betocht, maar het lui voor het opkrijgen. Een boek maakt je neer alleenig. Woorden van Timo koe ik schreeuwen dankzij een tal mensen. Een aantal wil ik je nemen. Allereerst wil ik Ernst Bruinsma en de AVO bedankje voor de mooie opdracht en het betrouwen. Het enthousiasme van Anne-Marije Bloem en Marit de Schifvaart van Sedin wie een wichtige motor om vierde schreeuwen te kennen. Het peteer oer rouw en rouwverwerking Marjanneke Oosten van de Praktijk voor Verlies en Rouw wie onmisbaar om van dit verhaal een leeuwerig boek te maken. En daar besluit Kaya Kazemier, het onbaatzuchtige aanbod van deze young adult schreeuwster om een eerste versje van Woorden van Timo Mooi te lezen, wie goudwürdig. Dat Jelle, Sietse en Lotte een prachtig lied bij het boek maken hebben, is een onverwachts cadeautje. Tialda.